ministerie van Buitenlandse Zaken wil niet precies zeggen om hoeveel kinderen het gaat, maar het zijn er minder dan 10. Ze zijn opgevangen bij familie. Al in 2017 vroegen de Duitsers de Iraakse autoriteiten om uitreispapieren voor Duitse kinderen die in het land gevangen zaten. De kinderen waren door hun ouders meegenomen naar het kalifaat van IS of zijn daar geboren. In Afghanistan ligt een legerbasis al dagen onder vuur van de Taliban. Daarbij zijn zeker 30 militairen gedood. Op de basis in de westelijke provincie Badghis zitten zo'n 600 militairen in het nauw. Ze zouden vrijwel geen voedsel en munitie hebben, terwijl 2000 strijders het kamp hebben omsingeld. De regering in Kabul zegt dat versterkingen en voorraden onderweg zijn. Oud-bestuurder van KPMG, Jaap van Everdingen, is vrijgesproken van fraude. Tegen hem was 9 maanden cel geëist. Ook 3 andere verdachten zijn vrijgesproken. De zaak ging om de bouw van het nieuwe hoofdkantoor van het accountantskantoor langs de A9 in Amstelveen. Daarbij was volgens het OM gefraudeerd met een belastingaangifte. Maar volgens de rechtbank is er te weinig bewijs. Het weer nog. In het noordoosten eerst nog bewolkt, af en toe regen. In de rest van het land zonnig. Het is 9 tot 14 graden. Morgen eerst bewolkt, maar geleidelijk aan meer zon. En het wordt 15 tot 19 graden. Dit was het NOS Journaal. Het is weer vredemig. Het zitten we straks weer 3 uur lang Noordwien live krijgen. Met 2 big bands. Jawel, we gaan echt het meer als vol. We gaan flauwe powerkoor, singer-songwriters. We hebben een gezelligheid en een soort muzikanten. Graag en dadelijks. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Vind jouw vakantiehuisje midden in de natuur. Natuurhuisje.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. De boodschap van Dirk? Dirk is uitgeroepen tot goedkoopste supermarkt voor uw dagelijkse boodschappen. Deze week Wagner Pizza. 10 stuks voor maar €4. Dus snel naar Dirk. Testament nodig? Ga naar de goedkoopstenotaris.nl, want daar vindt u altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. De goedkoopstenotaris.nl. Kruidvat is de nummer 1 in 1+1. Nu tot en met zondag alles van Andrelon 1+1 gratis. Alles van Therme ook 1+1 gratis. En alleen vrijdag en zaterdag heel veel make-up 1+1 gratis. Ja, Kruidvat is me er eentje. Plus eentje. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. De goedkoopstenotaris.nl. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad. Bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden. En voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwien live, 3 uur lang muzikaal vertier. Maar je hoort toch wel een beetje reed verhaal, een soort rede trierde terug in. Dat had ik gerne met het woord te jaren. Daar komen we aan op waarom, dat zal ik uitlezen. Maar we hebben 2 big bands, we hebben een prachtig koor hier. Julia Zara komt nog del, een heel soort gasten die nog leuke evenementen vertellen zullen. En we hebben natuurlijk altijd eigen vlogster altijd hier op een paard. Regina, hoe is het met jij? Ja, nou, ik mag een beetje bijkomen. Wat nou? Want, ik leeuw dat ik een beetje een kater heb. Oh jee. Ja, ik heb visite uit Ierland. Oh. Nou, dat wist het wel, hè? Ja. Wien en whisky. Oh, vooral whisky, denk ik. Ja, precies. Ja. Nee, maar wat had je een fleurige boel, jongen. Dat is fantastisch, hè? Ja, nou, wij passen er wel een beetje bij, hoor, net. Ja. We zijn een beetje in van alle sferen. In big band sferen, flower power sferen, singer-songwriter sferen, van alles wat. Maar het is toch meestal muziek, hè? Ja. nou, dat ben we goed. We zijn bij Noorderwien live. Welkom.
Dit is het Flower Power Koor van het Jereveen. Let je bij Jere. Waar is de dirigent? Helene, kom erbij. Is ik een beetje de baas of net? Hoe zit het eigenlijk? Ja, hartstikke streng. Ja, hè? Ja. Hoe lang al? 6 jaar. Jeetje. Ja. Vanaf het begin. Ja. Met welk idee ooit dit koor begon? Ja, gewoon, leuke hippie Flower Power festjes doen? Nou, het was eigenlijk tijdens een wordfeutspelletje. Wat voor ding? Ja, een wordfeutspelletje. Okay. En daar was er eentje die zei van, ik wil zo graag een Flower Power koor oprichten. Dan zei ik doe mee. Als je 28 mensen bij elkaar krijgt. En dat heeft ze voor elkaar gekregen. En waarom dat magische aantal? Nou ja, ik dacht het moet boven de 20, net onder de 30. Dat is net behappen. Ja. Inmiddels was het wel uitgegroeid tot op een gegeven moment 55. Dat was een beetje veel. Ja, dat is een beetje te vallen. We praten straks nog alleen over het koor. Leuk dat hem er binnen. Welkom in ieder geval. We beginnen natuurlijk live optredens te doen. Ja, wij, Jim. We hebben Jim mee. Ja, met de California Dreaming. Oh, fantastisch mooi. De klassieker. Live in Noorderwien. All the leaves are brown and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church, I passed along the way. Well, I got down on my knees and I began to pray. You know the preacher likes to go, he knows I'm gonna stay. California dreaming on such a winter's day. La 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 la. La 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 la. La la all the leaves are brown and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. If I didn't tell her I could leave today. California dreaming on such a winter's day. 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 Flower Power Koor van het Jereveen. Straks dus nog een aantal noemers. Flower Power, hij met een beetje meiden in de jaren 60 of net? Nou, sommigen wel, denk ik. Ja. Jo, net? We weten niet alles van elkaar. Nee, Oh, hè? nee. Zetten we What happened in the 60s? Yes. Ja. Is dit een favoriet nummer? Ja, zeker. Ja. En ben je vaak wat oefenen en optreden? Ja, we hebben eerder heel veel optredens wel gehad. Het is een tijdje wat rustiger geweest, omdat we even geen band meer hadden. En nu hebben we hele mooie muziekbanden. Gemaakt door Harry, de vriend van Sunny. En ja, dat is geweldig, want nu kunnen we weer veel meer doen. Veel meer zingen. Ja. Zingen, maar vooral gezelligheid. Is dat belangrijk? Heel gezellig, ja. Is dat een drijfveer, hè? Gewoon een gezelligheid met z'n allen? Ja, zeker. Dat is het allerbelangrijkste, denk ik. Ja, toch wel, hè? Ja, zeker. Ja. En leuke noemers. Ja, een beetje swingen erbij. En, ja. Ja, leuk man. We hebben we vast oefenen, Janne, in de week? Ja, we oefenen op deze Janne. Op deze Jannes, al je hinnen. Geweldig. Goed, blijf even staan, jongens. Ik vreeg je Katrien hier even bij. Ja, applaus aan Katrien! Ja, we gaan nou de studio vol.
Katrien van der Molen, want de best van het All-Stars Theater. Maar de reden dat wij het koor en straks ik 2 big bands hier in de studio had alles te krijgen met een bijzondere jongen. Dat belooft het Noel te worden in ieder geval. Snij 14 april, jongens om 8 uur in Posthuis Theater op het Jereveen. Ja, vertelt zelf maar even, wat ga je hem doen? Hij is alles al verteld. Nou. Tegere werd een joen vol met theater, doens, muziek. Ik heb de artistieke eindleiding en ik regisseer het samen met Josephine Bakker. En zij gaan al je mooie festjesjongen en douchen. En mijn band en volwassenen gaan wij de reden terug in brengen. Mijn magische acts en leuke acts om alle festjes te introduceren. Dus het is een heel mooi totaalpakketje. Zo. Waar komt het idee bij? Nou ja, Jelle Roeper die bellen mij. Ik kan je clubs bij elkaar hellen, het wordt hartstikke leuk. Maar ik zie je nog een reden 3 en dat ben ik. Ja. Altijd mooi. Ja, toch? Is het mooi, een hippie kleiner. Ja, dat lijkt me. Flower power. Ik ben een beetje donker nou bij hem, ja. Wat is het om vooral, ik neem het maar even wat stier ik weer, met z'n allen magisch met elkaar te werken? Ja, precies. Is dat een beetje het motto, gewoon met z'n allen gewoon een leuke, maar een culturele jongen te doen? Ja, zeker is dat het motto. Ja, om deze clubs bij elkaar te brengen en dat we net op je eigen eilandje, je eigen ding doen. Maar dat is vaak worst, hè? Ja, klopt. En nou zie ik je elkaar een keer op en dan versterken we elkaar. En het is hartstikke leuk om te zien wat een oor docht. En het is heel leuk om van jong tot ouder daar aan mij te werken. Want de liedste is 8 hier. En die zult heel iepen op hele eigen wijze. En de oudste zult uitsluiten. Dus ja, dat is heel mooi. Hoe ben je hier al met dwaande? Want ik bedoel, bij clubs vrij gezien, maar dan moet er tar hierin komen, dan moet er een keuze maken worden van wat geven we wel doen, wat geven we net doen. Ja, jeren Willem, nee, ik denk, iedereen had een eigen repertoire, maar mij de band en de reden 3 ben we nog per weekend bezig. En mij het organiseren natuurlijk al wat langer, per maand, ja. Ja, maar ik bedoel, je hoort ook alleen in de studio, 2 big bands, een koor. Dat is een heel georganiseerd. En in het theater is dat net minder natuurlijk. Ja, Menje komt de club voor het eerst. Mijn sinan te jaren in het posthuis. En ik ben heel nieuwsgierig. Er zijn meer dan 200 mensen op het podium. Ja. Dus we staan op het post over de terughinnen zakken. En dan hebben we de zaal benutten. En dat doen we sowieso wel op het balkon. Ja, nee, we moeten er al in passen. Dus dat is een hele tour. Maar moet het een soort traditie worden? Het zou wel leuk wezen. Eerst maar zijn première. Dat iedereen het leuk vindt. Dan als we denken we vinden elkaar na Orenweek nog steeds aardig, dan moet het weer. Ja, snij niet aan. Maar dan horen we al even de sfeerperiode. Ja, precies. Dat we elkaar net meer kennen lucht of dan doen we het net weer. De eerste mailtjes op Menje. Ik denk, nou, laat maar zitten. Dat, nou ja, goed. Maar het blijft meestal werk natuurlijk. En dat is mijn pro de meesten te krijgen. En iedereen wordt zijn denkje te maken natuurlijk. Ja, precies. Ja. Leuk. Ja, zeker leuk. Ja. Bist u ook klaar voor die rol? Ik doe niks. Ik zit mooi achter de gardine en ik stuur. Oh, hoe staat hier zijn podium? Nee, heerlijk. Oh, dat is makkelijk. Ja, nou, dat valt ik wel wat aan. Ik ben het feit iedereen op het podium is en er weer ook komt. Oh, dat is een hele klus. Ja, zeker. Daar weten wij alles van. Maar mooi, Janne, dus nou, de hele middag hebben we het er nog wel even over. Maar 14 april zet het in mijn agenda. Posthuis Theater op het Jereveen. In eerste instantie in je keer. En dan show je hem dus wol. We show gewoon. Ja, komt goed. Ja, in ieder geval mooi fabriek. Met prachtige optredens. Koor. Ik kan nog wel even noemen. Waar is Helene? Dus Helene, komen we bij? Of dirigeert net bij alle noemers? Jawel. Ja. Nee, vandaag wel. Ja? Vind ik mooi, man. Zijn jullie streng qua kleding? Hoe dat zit? Want ik zag iets op een site staan. Ik ben wel verplicht om echt ook, een beetje flauwe powerkleren aan te doen, hè? Ja, dat moet eigenlijk wel, want anders is het... Snap ik ook wel. Ja, hè, want anders is het niet echt leuk. En daarom zien we er allemaal een beetje leuk uit. Ja. Wordt er nog veel er heel mooi uitzien. Wordt er nog veel gebloot tijdens de repetities? Of? Tijdens de repetities mag het niet, maar tijdens optredens altijd wel. Ja, hè? Ja. En we hebben net van tevoren de Space... Eerst met z'n allen, ja, Space en allemaal naar de koffieshop eerst. Ja, maar dat hoort erbij, hè? Ja, toch? Ja. Anders, als je een beetje heen en weer zwaaien, dan weet je waardoor het komt. Welk nummer gaan jullie doen? Geen idee. Ja, zie, daar gaan we al. Weet je wat, op zijn 60's? Doe maar wat. With a little help. Ik vind het allemaal best. Live door de win! I get by with a little help.
Iets van de Stones, toch dit dan? Hè? Nee, ja. Wij maken dus een kaartje best ontspieken toevallig. Ja. Oh, la la la. Ja. Serieus, zit je er echt op? Ja. Ah, de moeilijke tekst. Ja, het is de enige tekst die ik heb. La la la. Maar dan vergeet ik het nog. Ja. En als ik het niet meer weet, dan ga ik pray. Oh, pray. Leuk dit. Voor mij hij het altijd leuk, of net? Gezellig? Nee. Nee? Boetekant zeker, hoor? Nee. Ah ja, joh. Nee, het is gewoon supercore. Ja. Ik van het begin er al bij, of net? Niet helemaal. Nee. Dat ik net aan, maar gewoon al een periode lekker bezig. Ja, 5 jaar denk ik. Hoe doe je dat met de noemers eigenlijk? Ga je daar dikke discussies over van die wol of die net? Of? Soms wel, maar we komen er altijd wel uit. Ja, het is wel redelijk democratisch. Als het maar een beetje in de sfeer van flower power en hippies past, dan komen we er wel uit. Was toen nog wat toen een flauwe power dingen vroeger of net? Nou, als ik zo'n jongen van 12, 13 krijg je... Ja, net niet, hè? Een beetje mee. Dus tussen wal en schip een beetje, weet je. Ja. Te jong voor de hippies en te oud voor de punkers. Ja. Oh, ja, between. Zit je nog echt de hippies tussen, jongens? Zijn we er nog net? Ja, ben je al een beetje de hippie-tiet, mij, Mark? Je vroeger die kleren altijd aan. Dus. Ik heb de kast nog vol. Ik hoor het zo weer uithalen. Hier me echt nog gehoord? Ik hier nog wel gehoord, ja. Wat voor tijd wie het in Friesland? Want we hadden natuurlijk altijd, we zouden de documentaires, de verhaal. Leefde dat in Friesland wat? Wij in de kleren wel aan, maar echt dat echte, nee. Wel naar de Ronenstad West, Amsterdam, leefde het heel bot. Ben je er wel eens in de West of niet? Wij kwamen net van de Paulo. Nee. Maar wel klein? Gedonder met de ouders de roer of niet? Ja, tuurlijk. Dat jij erbij, hè? Ja. Daarom doe je het ook aan. Ja. Lang hier? Ja, heel lang hier. Ja. En wist u dan een onderdeel van een Vreunenclubje die dat ook al hier? Of hoe zit dat? Nou, ik ben eigenlijk de enigste in het dorp, dus ik rond er wel. Serieus? Ja. Ja. Prachtig, hoor. Dit is alternatief, hè? Ja. Hoe kwam het? Want je werkt over internet, hè? En natuurlijk, hoe zit dat? Want wie volgens mij 1 of 2 muziekbladen, denk maar. Ja, nou, ik zit in Snits op Squallen, dus daar win een hele hoop. Ja, daar slust hij dan bij aan dat het jongen spreekt. Grappig, no? Ja, op internet is nou voor alle zien dat er een hype of trend is. Wel, is het gewoon vrij makkelijk kopiëren. Maar toen werd het een stuk ingewikkelder. Ja, zeker, ja. Qua televisienetten, volgens mij. Vandaar dat ik de enigste wie in het dorp natuurlijk. Nog meer hippies? Waar ben er meer hippies? Nee, Ik heb wel de leeftijd. Het is niet een echte hippie. Ik heb wel de leeftijd. Ik ben wel uit die tijd. Ja. Maar hoe stien je de hippies? Nou ja, geweldig. Ja, maar de Wiener gewoon hier een absolute afkeer van. Nou, dat had ik niet. Maar gebiedmuziek, hè? Dat was dan zijn. Nou, en blow deed ik ook niet. Maar heb ik wel daarna wel eens gebruikt. Toch wel, hè? Ja. Maar niks voor jou. Nee, ik sloeg steeds achterover, dus... Maar je gewoon lezen gaan. Praktisch. Dank u wel. Blul lekker steen. Maaike, kom er even bij. Maaike de jonge vlogster, friend of the show. Komt ze nou anders even del. Die had ik altijd druk. Ja, de hippie-tiet. Wie var u stiet, Maaike? Ja, je wilde tieren dit. Ik heb toch een beetje die Woodstock-beleving een beetje in de holle. Maar volgens mij is het iets rustiger dan dat wist. Dat ik het zo wat begreep. Wat vies van de muziek? Uit de jaren 60. Nou, die eerste van All the Leaves Are Brown, The Sky is Grey, dat vind ik echt een hartstikke mooi nummer. En je Woodstock zelf met Janis Joplin, dan zei dat hij, ja, had ik in die tier leefde hier, dan hiek het mooi makkelijk. Ja, dat liep me fantastisch. Echt, de rough times. Kunstbende, hoe wie het? Ja, hartstikke leuk. Truida, fotograaf hier, die wie er ik bij, die kent wel bevestigen. Ja. Ook Lul, die zei ik wel, hè? Ja, nou ja, wie wist het. En de dubbelchecks die erachter. Nee, maar nee, het is top. 8 disciplines van theater, dans, muziek, film, expo, fashion. Overal van elke discipline is in je winnaar bekend worden. En die 8 winnaars, is maar, van die 8 verschillende disciplines, die gaan 29 juni naar de Westergasfabriek in Amsterdam. Dan gaan ze nog een keer performen en hopen dat er in de landelijke finale een Friese winnaar van een van de disciplines tussen zit. Zo mooi. Zo leuk wezen. Ja. Hoe bedrijf je dat? Want ik kreeg een verontrustend appje van hoe druk is dat wel maar net hard. Ja, ik heb het erg druk op mijn werk. Studie, werk, fietsen, vakanties, cursus, best maar quizzen bezig op internet zijn. Ja, juist toen inderdaad hebben we een muziekquiz, een beetje theaterachtig iets op. Dan wat Noorderwien. Noorderwien, ja joh. Morgen dan zal ik me weer even focussen op een artikel, want ik schreef nou dan het artikelen in psychologie. Ja. Dus ik zal stik screwen morgen door. Prachtig, ik kreeg van die paniek een mailtje van Bike. Ik gaat zo druk. Ik zal morgen stik screwen ADHD. Ja. Dus, daar weten wij niks van. Nee, precies. Actus ben ik rustig. Langs is best, kom van Mickey met meer te spreken. Hij heeft nog even een nummer of net? Helene, kom er nou even bij.
Je doet het elke keer zo onverwachts. Oh, ben ik? Oh, hij ik het weer niet. Ja. We hebben een heel mooi nummer van John Lennon. Oh. Imagine. Grappig trouwens, want wie heeft aan de weken, ik weet niet meer hoeveel, maar zoveel hier dat ze de bed en hairpiece in Hilton in Amsterdam dienen. Dus dat kwam maar een beetje John Lennon weer om. Dus hoe happy hij niet meer hoor. Hij niet meer hè? Nee, dat kan niet. Nou, die ging geruchten. Weet niet. Weet het maar nooit. Ja. Dat hij dood is. Och, heen. Live in Halloween! Wauw, te gek. Straks nog volle meer nummers van het Flauwe Powerkoor. Maar eerst het nice. Voor al uw tuin- en perkplanten. Tuincentrum Bontebok.nl. De prijsbreker. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Het Frieskenij zit het toernooi Ik op NPO 2. Kijk op Friesland. Alle werkdagen voor dadelijk na het NOS-journaal van 6 uur. Kijk op Friesland op NPO 2. Te zien in Friesland van klanten van Ziggo en Kabel Noord. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove. Zet hem op hè. Nu bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op Quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van.
Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug met Noorderwind Live. Nog meer nummers onder oren van het koor hier. Maar ik de zingende zaag met Annette Scholten. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Tiete Seins. Bargeboer John Lorist uit Hemelen is teleurgesteld dat er met zijn bedrijf net uitbreidt maai. De gemeente van Zuidwest-Friesland had er een streek terug in gezet. Lorist woe met zijn bedrijf van 5.000 naar een dikke 8.000 bargen. Maar dat kan nou net en daar baalt ervan. Nee, ik begrijp het eigenlijk niet. In mijn ogen zijn er alleen maar verliezers nu. We hadden een heel mooi plan met waar de werkers beter van werden, waar de omgeving beter van werd, waar onze medewerkers beter van worden. En ja, het is natuurlijk mijn verantwoording om daarvoor voor te zorgen. En ja, als dat niet lukt, dan ben je daar natuurlijk erg in teleurgesteld. Het Frieske schip de Wilde Swan is een van de drie skippen die maaien naar de Poolcirkel zielen willen. Maar een Noors en een Nederlands schip er een opzet maken voor een expeditie langs de Noorse kust van Oslo naar Harstad. En dat leidt dan boven de Poolcirkel. De expeditie daarheen is gepland van juni tot hier. Eigenaar Richard Langeland van de Co-op in Heeg denkt dat de toekomst van zijn winkel er een stuk beter uitziet, nou er op een oorplak nijbouwen maai. De Co-op zit nou nog in een tal verbouwde huizen dat geen plak voor uitbreiding is of voor extra parkeerplakken. Langeland zit nou met perspectief. Ik zeg altijd periode vooruit. En oors komt het op den duur in Heeg net goed, ben ik bang. 10, 15 jaar verder, dan zal ik een buurtsupertje worden. En goed, dat is mijn ambitie net natuurlijk. De A32 tussen het Jereveen en Ljouwert wordt de komende dagen onderhanden nam. Er zijn al skoften klachten over de dik die heel bot hobbelt. En het kwam toch een verkeerde fundering. Daarom komt het nou op het hele stuk oor asfalt. Ik ben Haske Dieken, maar de matrixwettensteert legt er nog eens onder de bak, zei het projectleider Jelmer de Vries. Voor het stuk dat wij naar asfalt om gaan brengen, daar binnen de hobbelspot, daar zullen de gebruiker een heel stuk minder ervaren. Op het orenstuk brengen we echt wel asfalt om, maar waar we in 2021 komen we daar terug. Waarom? Omdat we daar wel wat jippen maken, maar de hobbels worden wel als minder ervaren. Het waar dan. Zinnen en wolken die wisselen elkaar aan. Het is droog, er zit een beetje wind en het is een graad of sneeuw. Een mooie soort zinnen, dan wordt het 13 graden. Snijden ik flink wat zinnen en dan wordt het 14 graden. Wordt het gemak, maar net het gedocht van een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst en 24 zonbroeken. En zit neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjug op frieslandhuur.nl. Hulp nodig? Zaterdag 6 april 20% korting op alles bij Multimeet en Hubo. En een gratis bezem bij besteding vanaf €35. Kom zaterdag naar Multimeet en Hubo voor 20% korting op alles. Vraag naar de voorwaarden. Joet en Moon op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Het Iepen Nederlands fanfarekampioenschap in de Lawaai in Drachten. Misneerd van de 22 fanfareorkesten uit Friesland en de rest van Nederland. Joen van Saanoerau, de 4e en 5e divisie. En Moon van Sienoerau, de 3e, 2e en 1e divisie. Het ONFK op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen over. Een strak gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Omroep Friesland. Noorderwind Live. Bij Willem de Vries. En we gaan dus terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Feestje vieren voor, achter de bar met een heel soort muzikanten. Straks big band, jong en oud, alles terug elkaar. En we eindigen van een beetje altijd al je trokjet. En de planning volgde het met Julia Zara, singer-songwriter van echt hoge kwaliteit. We hebben een aantal zaken die qua agenda misschien nog wel leuk zijn om even in je eigen papieren deel te zetten. We beginnen even met Floris, die is van Da Capo. Dat is een prachtig harmonieorkest, mag ik zeggen? Ja, echt een heel mooi harmonieorkest. Je hebt toch trouwens wel meer. Hè? Is het alleen de harmonie? Of? Nee, wij zijn echt een harmonieorkest. Je hebt hier heel veel fanfares, brassbands in de buurt. Maar dit is echt een mooi harmonieorkest. Lekker eigenwijs. Ja, hartstikke. Is dit al lang trouwens? Ja, het was vroeger, ik denk de meeste mensen kennen het als het PTT-harmonie van Leeuwarden. Maar ja, dat is gewoon niet meer. En ze hebben een hele goede herstart gemaakt. Of ze zijn doorgegaan, zelfstandig, als Da Capo. Hoe lang zit dat er al bij?
Dit is mijn tweede volledige jaar als dirigent van de club. Ja, het is echt een prachtige club. Het is een harmonieorkest waar je u tegen zegt, hoor. Ja, want elke groep verschilt ook weer natuurlijk. Hè. Het zijn natuurlijk goedwillende amateurs en dan mag je altijd maar afwachten. Hè? Ja, tuurlijk. Hey, en het is ook altijd afwachten of je als dirigent bij zo'n club past. Of dat leuk is. Of qua karakter. Ja, tuurlijk. Of mensen begrijpen wat jij graag wil. En dat je met zo'n bestuur leuke dingen kan bedenken. Ja, dat lukt dus heel goed. Dat is mooi. Hoe komst u binnen als je met zo'n harmonieorkest begint? Hast u dan al een bepaalde ambitie of ligt dat inderdaad boven van zo'n groep afhangen? Want ik kan me voorstellen als dirigent een bepaalde cv opbouwen worst. Ja, dat is hartstikke leuk. Tuurlijk, je wil graag iets bereiken. Zo goed mogelijk, op zo leuk mogelijke manier. Dat vind ik belangrijk. Ik weet, iedereen komt voor zijn plezier. Dat moet ook zo zijn. Maar dan wel zo goed mogelijk. Dat is mooi. Als dat lukt. En kijk, een bestuur moet dat ook willen. Kijk, ik kan wel zeggen, we moeten volgend jaar kampioen van de wereld worden. Maar ja, dat doe ik echt niet in mijn eentje. Dat ligt aan een goed bestuur en leuke mensen in een club. Dus dat werkt dan heel goed samen. Ja, dat speelt toch wel een rol, hè? Die wedstrijden mij te aan. Maar ik kan me voorstellen dat het muzikale heel wordt benaderd. Zeg, ik wil dat stuk nog eens een keer aan, dat stuk. Ja, zoals dit seizoen kiezen we ervoor om geen wedstrijden te doen. Vorig jaar hebben we een kampioenschap gedaan. Hebben we hartstikke goed hebben we gewonnen. En dit jaar hebben we juist besloten van... we gaan andere stukken spelen die waar normaal geen tijd voor is. Dus we kiezen voor een heel stoer programma, een concertprogramma, maar geen wedstrijd. Bepaalde componisten? Ja, dit jaar is het Philip Spark, Engelse componist. Hoor je ook bij de vervaasde brassbands, je hoort hem eigenlijk overal. Maar voor harmonieorkest schrijft hij ontzettend mooie stukken. Heel sprekende muziek, haast filmisch is het. Alsof je een soort muziek hebt zonder de film erbij. Dat zou ik je het voorstellen, denk ik. Bijna romantisch. Goed. Ja. Dan ben je net zomaar, want vertel het zelf maar even, je hebt een feestje. Ja, morgen hebben we echt een feestje. We hebben een heel mooi programma rond eigenlijk Ierse muziek. Iers thema, zo kun je het zien. Philip Spark, Engelse componist. En die heeft een aantal werken gemaakt die ook weer de Ierse liedjes erbij in hebben. Dus dat spelen we. En we hebben hele leuke gasten. We hebben Friersk. Misschien zeg ik het niet helemaal goed, maar Friersk. Onderhoor met Chris Kalsbeek. Ja, precies. Met Chris Kalsbeek. Die komt meespelen. Na de pauze hebben we een programma met Keltische muziek. Waar we het orkest afwisselen met Chris Kalsbeek met zijn Friersk. Nou ja, we hebben in Friesland zeker wel een link met de Ieren altijd. Dat klopt. Waardoor volksmuziek speelt direct absoluut een grote rol in de muziekwereld. Dus wat dat onbelangrijk. Dat is een goede harmonie dus. Ja, hartstikke. In alle opzichten proberen we dat morgen te bereiken. We hier kijken naar tarierings van een bepaalde Jan op het Jervin. Jim, ben je er al 10 mee bezig? Ja, we zijn hier echt al een hele tijd mee bezig. Dus dit is echt wel een aantal maanden voorbereiding voor het orkest. Want we vragen veel, of ik vraag nu veel, met muzikaal moeilijke en leuke dingen. Ja, en dan moet je ook even tijd voor hebben om dat in te studeren. Ja, wat is de moeilijke componist in de zin van een orkest om dat in te studeren? Ja, we hebben nou ook een stuk, normaal heb je, we zeggen wel eens liedjesmuziek. Hè? Dat is dan lekker, dat speel je gewoon en iedereen dan denkt, oh, dat is logisch allemaal. Dit is echt muziek, moet je af en toe een beetje puzzelen voor, dan moet je in elkaar zetten. Beetje meer zo'n horlogemuziek, zeg ik wel eens. Je moet allemaal passen en doen met elkaar. Ja. Mooie dagen. Hoe laat? Wanneer? Wat kost het? Het praktische verhaal even. Nou, morgen om 8 uur in Leeuwarden, in de Fonteinkerk. Met Chris Kalsbeek natuurlijk. Volgens mij kaartjes zijn 12,50 aan de deur. Aan de deur. En iedereen de Fafkip is te klein of gewoon er maar heen gaan? Gewoon er naartoe gaan. Ja. Fonteinkerk. Ja. Mooi aan 8 uur en nog zit in de herhalingsjust te let. Wie dus Justrianne. Het Snijdermors wordt dit ook nog weer hel op televisie. Justrianne dus. Maar ik er nou nog kaarten in ieder geval. Of ik er nou nog in. Zaterdag, Fonteinkerk, 8 uur. Net stinnen, maar erheen. Ja, hartstikke. Ik heb nu wel een ontzettend paniekmoment in mijn hoofd, moet ik zeggen. Ik zeg Fonteinkerk, maar kijk voor dacapo.nl even voor die zekerheid. Want Leeuwarden is niet mijn thuis. Nee, en dan, denk ik, dan roep ik nou de verkeerde. We hebben hier ook, ik check het even, dames en heren. Dus, nou ja, goed. Het is morgen pas. Je krijgt van de Mickey nog die aan welke kerk het precies is. Wij denken de Fonteinkerk, maar we checken nog even. Dankjewel. Ja, hartstikke fijn, dankjewel. En Sjog inderdaad even Facebook en alles zit er wel van de Dacapo. Dankjewel, Jan. Goed, even Annette. Doe kist Annette wel? Ja, hartstikke. Annette komt ook uit Groningen. Daar wonen wij ook. Samen met Nanke natuurlijk. En ja, het is een fantastisch duo. Dat is echt iets heel bijzonders hebben jullie hier in huis, hoor. Ja, gelijk inderdaad. Zo, dan ga ik een mooi berichtje. Ja, Annette Scholten en Nanke, dat wil alleen zijn. Ik ben acuut in achternaam kwijt. Maar even vertellen. Nanke Vlag. Ja, goed, hartstikke mooi. Zo. Ja, ik zit maar even de Zingende Zaag. Hè. De Zingende Zaag. We waren vorig jaar ook bij je. En het heet voor ons ook wel de Laamsonor. Ja, de familie van de Zingende Zaag. Ja, precies, ja. Klinkend blad, hoe vertaal je dat in het Fries? Want dat klinkend blad, ja. De
vertaling van... Maar we nog iets moois op verzinnen. Ja, klinkend blad, maar dat vind ik dan ook weer wat zo achter. Nou, daar komen we wel weer om. Straks praten we, je hebt nog van Mickey gelukkig meerdere noemers. Maar hij stiert hier alweer. Ja, het is net letterlijk een zingende zaag, maar het zit in die hoek, hè? Ja, het zit in die hoek en je bespeelt het als een zingende zaag. Het enige wat ik heb gedaan is met iemand uit Leeuwarden er een klankkast en een statief bij gebouwd. Dus ik vind het een prachtig ding. Uniek en enig instrument op de wereld. Ja. Dus dat vind ik wel leuk. Je bent nog een meisje bij je, maar je zit natuurlijk ook in een orkest. Je bent hartstikke druk met je eigen carrière nog. Maar dit is internationaal. Hè? Want hoe zit het met de plan? Ga je nog voort of net? Ja, wij gaan nog voort. Volgend jaar gaan wij naar Azië met z'n tweeën. Gaan we door een aantal landen toeren met de laamsenoor en de piano. Ja, dus doen we ongeveer 6 landen aan, maar we weten nog niet precies welke. Dat wordt ons nog allemaal doorgebriefd. Dat weten we denk ik in januari of zo precies. We praten straks over de muziek en hoe je in beiden nog. Maar eerst maar even, welk stuk doe je maar eens eerst? Song of the Birds. Het is toch lente? Komt u maar. Live in orde.
Wauw. Volgens mij is er maar één programma op de hele wereld dat flauwe power muziek combineert met een singelenzaag of zo. Het er mooier zelf uit lezen. Flauwe power komt heel vast, maar steen, dames en heren. Ja, zo die even de uitsturing even bij elkaar. Ken ik nog even naar de pianisten. Het zal wel wat om mijn karakters is, maar ik jij hem heel verstild, heel rustig spelen. Hij heeft nooit eens een keer de neiging om erin op te spelen, te beuken. Nou, in sommige stukken zit dat er ook wel meer in. Het nodigt het soms ook wel uit, hè? Ja, zeker wel. Er zijn een paar componisten die stukken voor ons geschreven hebben. En die zoeken ook juist wat meer die kant van de piano op. En een van die stukken gaan we straks ook spelen. Daar zit iets meer pit in de piano ook. Nou, ik vond dit heel mooi, hè? Maar ik merk op een gegeven moment, ik kan me voorstellen dat ze op een gegeven moment oh, ik vind het zo mooi. Ik ging daarmee aan de haal. Ja, nee, maar straks spelen we dus nog wat anders. En de beide kanten zijn leuk. Dus dat hele verstild, dat hele zachte, daar hou ik ook heel erg van. Maar inderdaad, af en toe iets meer vuurwerk is ook prettig. Ja, mooie afwisseling. Hoe dreig is het dat om samen te spelen met zo'n instrument? Ik bedoel, ik neem maar dus viool, cello of van alles wel wend wie is het? Maar dan krijg je niet eens dit. Ja, nou wat het belangrijkste verschil is bij violen en cello's kun je goed zien wanneer de streekrichting wisselt, dat dan ook de toon wisselt. En dat is met dit instrument niet zo. Soms strijken ze heen en weer en hoor je toch maar één noot. En soms dan strijken ze helemaal niet en dan verandert er ineens een noot. Dus dat, dan moet je op een andere manier naar luisteren en kijken. Pittig, maar wel heel mooi. Dank u wel. Kom er straks bij hem waarom, want ze zal ik nog een optreden waar mij een dichter erbij. Dus wat dat allemaal het bloed lekker heen. Ze is die er al weer. De koor, prachtig. Hè? Ja, hè? Mooi. Ja. Mooi plaatje. Van stel hippies best gedisciplineerd. Ja, zeker. Dat moeten ze wel, hè? Losgeslagen zootjes zoen je verwacht je maar. Ja, maar de spacecake is een beetje uitgewerkt. Oh, die wie van de morgen al woer al. Ja, dus we gaan straks weer... Ja. Wacht even met de tweede ronde. Welk nummer game het aan? Ik denk voor jou speciaal, omdat het Engels nog een beetje moeilijk voor je is, een Nederlands nummer doen. Oh jeetje. Ja, Land van Maas en Waal. Oh, daar ben ik altijd voor. Live in Noorderwind, Flauwe Power Core.
een beetje greatest hits uitsturing, wat dat allemaal lang is. Gezellig toch even net. Je hebt nog Peace. Ja, Peace. Dat is eigenlijk wel heel actueel op dit stuit, hè? Zeker weten, ja. We touwen naar je hippie tien. Moet er weer een soort flower power komen? Ja, op een bepaald gebied wel, denk ik, ja. Denk je er wel eens hoor, dat je met die 60s bezig bent? Het weer toch, net boeten, het weer toch ook wel ellende. Maar... Ja, flower power beweging is natuurlijk net voor niks. Te niet gong. Maar uiteindelijk is de boodschap natuurlijk prima, hè. Peace en een beetje together, hè. Wat heb je dan? Oh, ik kan wel weer wrang dat het, je zoon had ze ken ik niks uitmaken had. Hè? Ja. Alle mensen die het nou wel leuk op elkaar binnen. Ja, inderdaad. Misschien had het wel zwaar dat het nog net meer uit te horen. Dat ken ik nog. Misschien, ja. Alles is een fase, altijd, hè. De 60s, maar die weer omkomen? Ja. Ik heb wel een beetje 60s broeken, toch? Of niet? Ja, een hele protte wel. Ja, hele protte, hè? Ja, vind ik wel. Een beetje aardig voor elkaar weer. Ja, vooral dat. Ga je het bewust mij maken? Nee. Ging je het bewust mij met je woon? Ja, heel graag. Ja? Ja. Echt naar Woodstock dan, mocht de mogelijkheid te wezen. Ja, zeker weten. Blowen, lekker in het park omheen. Alles erbij. Alles erbij. Ja. Bagman. Ja, ik. De hele handel. Ja, hè? Ging je ook mij met je woon, die aan het seks? Ja. Heel bewust, hè? En dan echt... Ja, dat zie ik wel bewust mee. Ja, hè? Ja. Blauwe, dat... Hij doet net altijd maar drugs. Nee. Nee, maar het zweerken dus. Zweerken en de kleren en gewoon... Ja, hoe iedereen zich gedroeg toen. Vond ik hartstikke leuk, ja. Maar ja, krik de let, hè. Ja. We creëren het nog een keer. We beginnen hier gewoon met de nieuwe 60s. Had je nog een leuk nummer voor u? Nog eentje? Ja, je staat op. Nou, we kijken even naar de klok zometeen. Dus we doen eerst nog één. Ja. En dan zoek ik nog eens naar de klok. En dan doen we er nog En één. dan zei de baas nog maar het ophoren. Oké. En dan ging helemaal nog wel lang weer het. Ja. Hoe langer wij nou praten, hoe minder titel. Dan gaan we niet meer langer praten. Dan gaan we gewoon zingen. Welke? I'm a Believer. Ah, prachtig. Live in Noorderwien. Geweldig.
Is de club compleet? Kim nog zangers, zangeressen broeken? Oh, zangers altijd. Er zijn er altijd een aantal ziek of onderweg of op vakantie. Altijd gedoe. Altijd gedoe. Dus nee, we kunnen nog altijd mensen gebruiken die, vooral mannen natuurlijk. Hè? Ja. Mannen gewild. Ja, gewild. Maar wel mannen die kunnen zingen. Oh, ja. Net brommen. Net brom, nee. Is er een site of Facebookpagina, weet ik veel, wat mensen zich even melden kunnen? Ja, een site waar ze zich melden kunnen. En we hebben een hele prachtige site, het flowerpowercore.nl. Ja, het is een hele bek vol, hè? Ja, maar het bekt wel lekker. Flower Powercore. Ja. We hadden even nemen, maar toch even extra nemen. De man die prachtige orkestband maken had. Ja. Daar weet zij alles over te vertellen. Het is haar vriend. Het is haar vriend. Dus, Harry Verzanden. Zandstra, zie je, dat bedoel ik nou. Daar had zij het beter kunnen zeggen. Harry Zandstra. We kennen hem. Ja, en hij heeft vroeger gespeeld bij Happy Tunes en bij Security. Dus dat is een hele bekende. En we zijn hartstikke trots en blij dat hij dat voor ons doet, die orkestbanden maken. Want ze klinken ook super geweldig. Ik wil er nog een hier, maar je hem erbij. Eentje nog? Ja. Nou, dan doen we Aquarius. Live door de wind. Then peace will kind of
Ja, fantastisch. Dank. Ik ben er allemaal klaar mee. Dus, veel plezier, 14 april. En Jim, speel je morgen nog? Ja, bij de Bond van Koren. Oké. Dan worden we gejureerd. Oh, spannend. 10, dankjewel. Tot de volgende keer. Hoi! Nu bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Ben jij slimmer dan je smartphone? En ga je ook voor gratis installatieservice? Kom dan nu naar Phonehouse, want ze zijn jarig. En dat wordt gevierd met exclusieve aanbiedingen. Kijk op phonehouse.nl/winkels voor een winkel bij jou in de buurt. Phonehouse, jouw verbinding dichtbij. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Wist je dat ze ook internet, tv en bellen van Ziggo hebben? Phonehouse, jouw verbinding dichtbij. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom deze zaterdagochtend van 9 tot 11 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl. Voor de makers. Praxis. Website bouwen in 3 minuten? Doe je zo met Jimdo. Webwinkel starten zonder programmeur? Doe je zo met Jimdo. Nu wordt het moeilijk. Gevonden worden in Google? Doe je zo met Jimdo. En de veters strikken? Ja, oké. Jimdo kan niet alles, maar wel alles voor je website. Website? Doe je zo. Met Jimdo. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. 4 medegevangenen van Gugman T., de verdachte van de aanslag op een tram in Utrecht, waarschuwden eerder dat hij radicaliseerde en verontrustende uitspraken deed. Dat meldt een betrouwbare bron, zegt misdaadverslaggever Peter R. de Vries. Een paar weken voor de aanslag zat Gugman T. nog vast voor winkeldiefstal en inbraak. Volgens de bron gaf Gugman T. een bewaker een kopstoot. Kort daarna werd hij vrijgelaten door het gerechtshof. Het is niet bekend wat er met de waarschuwing is gedaan. De NS en vakbond FNV Spoor zijn niet te spreken over een nieuwe ProRail-campagne om spoorongelukken te voorkomen. Die bestaat uit foto's van kapotte kopieën van kledingstukken die slachtoffers hebben gedragen. De NS noemt het confronterend voor machinisten en hoofdconducteurs. FNV Spoor wil de campagne direct uit de lucht. ProRail vindt de ophef vervelend, maar denkt dat deze toon nodig is om jongeren te bereiken. Zo'n 600 militairen op een basis in Afghanistan liggen al dagen onder vuur van de Taliban. Daarbij zijn zeker 30 militairen gedood. De regering in Kabul zegt dat versterkingen en voorraden onderweg zijn. En ook zouden er luchtaanvallen worden uitgevoerd op posities van de Taliban. De controleposten rond de basis zouden inmiddels heroverd zijn. Jaap van Everdingen, oud-bestuurder van KPMG, is vrijgesproken van fraude. Tegen hem was 9 maanden cel geëist. De zaak ging om de bouw van het nieuwe hoofdkantoor van KPMG in Amstelveen. Daarbij was volgens het OM gefraudeerd met de belastingaangifte. Maar volgens de rechtbank is er te weinig bewijs. Ook 3 andere verdachten zijn vrijgesproken. Ouders krijgen recht op minimaal 2 maanden betaald ouderschapsverlof. Het Europees Parlement heeft daar een richtlijn over aangenomen. Het kabinet is van plan die te volgen en heeft 3 jaar de tijd om die in wetgeving om te zetten. Minister Koolmees wil eind dit jaar met concrete plannen komen. Het weerperiode met zon, hier en daar wat stapelwolken, 9 tot 14 graden is het. Morgen veel wolkenvelden, maar later breekt de zon op steeds meer plaatsen door. En dan wordt het 15 tot 19 graden. Dit was het NOS-journaal. Als is 12 uur van Noorderwind Live. Onder horen mij een big band. Ja, een fantastische big band. Al je jonge talenten in de verder skure big band. Gaat Oosterkijmer met met te geren. Dat is 14 april. Daar praten we straks over. Graag met Alex. Eindelijk lente. Tijd om er weer eens lekker een dagje op uit te gaan en een gloednieuwe Hyundai te kopen. Nu met een onweerstaanbare lentebonus. Dat is een voordeel oplopend tot wel €2000. Kijk snel op Hyundai.nl. Je vindt ons bij Hyundai Tolman Drachten. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water
100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Nu bij Kruidvat alle zonbescherming van Vision 1+1 gratis. Geniet zorgeloos van de zon met Vision, de expert in langdurige zonbescherming. Ook als je een duik neemt, want alle Vision producten zijn waterbestendig. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het Twaroerel van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we al je verstrikt binnen in kabels intussen. Gert, cameraman, gaat het een beetje? Nou ja, mijn bewegingsvrijheid is iets kleiner. Jij bent ook zo chaotisch. Nou is het mijn schuld weer. Ja, ik weet niet of je net hebt gezien wat voor mensen er allemaal weggingen met allemaal kabeltjes en zo. Ja, moet je kijken wat er allemaal binnen is gekomen. Ja, nou, dat bedoel ik. Het is een soort, we maken een soort knutselwerkje eigenlijk met kabels. Jorrit, dikke bende. Gert kan ze dat iets eronder hoor. Nou, dit wordt hem nog wel. Goed. Gelukkig gaan we er een radio bij. Hij heet Hokvol, jonge muzikant. Leg je mij weer aan! Kom op! Van waar bist u in? Wat zei? Ja, dat dacht ik al. Jullie zijn van de Big Band, hè? Ja, dat klopt. Ja, zit je er al lang bij? Ja, dit is mijn 5e jaar. 5e jaar? Ja. En altijd zang of heb je ook wel eens een instrument bespeeld? Nee, altijd zang. En wat gaan jullie straks doen? Wat Game Masters doen? We gaan zo meteen wat nummers spelen. Want de 14e is het ook weer op. Treden jullie vaak op als Big Band? Ja, best wel vaak. Ook veel oefenen? Ja, wekelijks. Oh jeetje. En dan thuis studeren? Ja, af en toe. Dat is het minste, hè? Ja. Is het een leuke groep of is het meer een moedje voor studiepunten? Nee, het is echt wel een leuke groep. Ja. Het is echt een gezellige groep hoor. Hoe is Ido, de dirigent? Is hij, Hartstikke leuke vent. Ja, ik vond hem wat dominant. Maar, Nou, het kan ermee door hoor. Ja. Ha, Ido, ik zit hier te plegen. Dag jongen. Ido Couperus, hoe lang werken ze met deze groep? Dit is mijn tweede jaar als dirigent. Ja. Is het een hele wisselende groep elke keer? Omdat mij toch bij een squallen-orkest te krijgen? Hè? Ja, het is altijd wel wisselend. Ja, want dat is natuurlijk de band die doet straks weer eindexamen. Dus van de maanden binnen vol leerling ga ik al jaren kansingen dienen. Ja. Dus straks maar weer afschiet nemen en dat is altijd wel jammer. Maar gelukkig... Waar binnen herkansers? Goed je best, man! Ja, nee, dat gaat al hartstikke goed. Nee, maar shit, maar we straks eind van het 10 maart weer af. Ja, maar we afschiet nemen natuurlijk. En dan normaal gesproken, gelukkig gaat altijd nog zo dat er altijd weer gewoon een hele nalading komt. Ja. Dus dan ben ik weer heel vol die minute hier spelen voor het eerst mij. Dus gaat het ook altijd heel goed. Ja, ik moet vragen, meester Twan, hoe moest het dan? Heel ver steen. Ja. Dan ga ik nog even naar de laatste zangeres in dit geval. Hoe is het? Grete. Hij nog wat inspraak in de noemers die hem doggen? Of is het die Ido daar, die meneer? Nou, bij mij noemen ze Anjan van Disse liep me wel leuk. En dan giet hij de naar Shen. Ja. Oh, dat. Ja, ik zal er zo naar denken. Zeg je dat maar. Hey, te kijken naar de binnen. Dank u wel. Twan, noemen ze Ido. Wij beginnen mee. We beginnen met Love Letter. Oké. Doe eerst Twan. Dan kom ik aan weer om. I love letter. I'm gonna write what I want you to do to me in a letter. I'm gonna write it for good or for bad or for worse or for better. I love letter. I'm gonna write it for you so that you can be my lover. Be my lover.
Geweldig. Verder Skurer, de big band hier in de Hoesen. We gaan nog twee nummers. Ik pak even een prachtig mooie mascotte erbij. Het is wel een lievertje, of niet? Ja, dat klopt. Hebben jullie die altijd mee? Ja, altijd. Had hij een naam of niet? Ja, het is Jeroen. Jeroen! Jeroen. Groetmol en Jeroen, oh ja. Ik ben even een hele stoere dame, vind ik persoonlijk. Ik vind het altijd leuk dat vooral die bassist binnen of gitarist. Hoi, hoe is het? Lieke. En hoe lang spelen ze wel? Nou, gitaar al wat langer, maar nog net zo lang in de big band. Nee. Nog een beetje oud-taasten. Ja, dat is mijn eerste hier. En dat spelen voor de big band, wie dat vooral alleen of zit in een band of zo? Nee, violinnig. Ja. Hoe is dat om mij zo volle mensen in de eerste te spelen? Ja, het weer is wel even wennen, maar het is wel heel leuk. Ja. En is dat ook een beetje de stijl die je leuk vindt? Of is het dus meer Slayer en dat soort heavy metal, punk? Nee, dit is prima. Ja, hè? Ja. Ik probeer iedereen die metal on te smarten, maar dat won maar net. Vind je Slayer leuk? Zes keer nee, vriend. Zeker. Hey, zit u er al lang bij? Ja, redelijk lang. Ja. En toch de squallen dus? Ja. En wilt u dat dan vragen of denkt gewoon, hey, dat vind ik leuk om mij te doen? Nou, er is een mailroomgang en ja, toen zei ik van ja, dat vind ik wel leuk. Ja, maar toen spelen ze het al of net? Wat bedoel je? Spelen ze je voor al of best door de big band aan ook aan spelen hier? Nee, dat is voor speel ik al. Waarbij? Een harmonie of zo? Of een braasband? Braasband Apollo. En doe ik braasband ervaring of een heel wat oors? Ja, heel wat oors. Ja, wat dan? Nou ja, ik zie het bij een jeugdkorps, de vlek in Gediek. Zie je het? Dat is net meer. Nee, doe ik niet meer. Big. Dit is drogen al. Ja. Herkansing ik? Nee, nog net. Oh nee, oké. Hoi, goed zo. Goed studeren, jongens. Volgens eindig je maar 6 mei. Dat is heel triest en sneu. Hoe lang is Jeroen al Jeroen en bij het koor? Geen idee. Of bij de big band bedoel? Dat is van mijn tijd nog ooit. Ja, hè? Ja. Hij gaat al jaren mee. En hij is slechts op vakantie geweest in Frankrijk. Oh. Toen hij er achter de auto boende, die jongens hadden de meest gekke dingen met hem dienen, maar hij is er nog steeds. Ja, hij maakt nog een beetje nekvel. Ik zet hem even daar zetten. Goed. Je kan even zen, een paar minuten, want ik ben even naar Arnhem. Die is van het Dodo Festival. Dan mag we even reclame voor mij zien, want dat is volgens mij een hartstikke leuk festival. Maar vertel even, er komt een big band en die hebben wij aan ze, hè? Ja, die hebben we aan ze, ja. De big band Heerenveen, die komt, nou ja, die hebben wij weten te contracteren, zo gaat het zeggen, maar die spelen morgen bij ons. Nou, ik heb hem nou vast even had het je wat taal liggen. Ik hoop dat ze er nog wat blues in gooien. Ja, want het is een bluesfestival. Wat geef je hem aan? Het is de Dodo Blues Night. Dat organiseren we nu voor de derde keer. Het idee erachter is eigenlijk om de jeugd, zouden ze hier ook hebben, jongere bandjes te combineren met wat meer gevestigde bands. We hebben Roadhouse, die bijvoorbeeld heel Donaldine, die kerst wel. Zodat de mensen die jeugd denk ik een band had of een publiek had, wat voor de muziek komt. En net alleen nog als muzikaal behang in de hoeken van een kroegje hing je en dan van een jonge jaren van, nou, wie net verkeerd of zo. Nee, dat is hier wel, nou, mooi. Ja, kom in er. En dan op een knibbeltje in de hoes. Een van de bands, en dat ben Friends of the Show, we houden al heel vaak gewoon. Ik vind het fantastisch leuke nieuwe groep, is Electric Colours. Jazeker, die hebben we er ook weer bij. New Kids on the Block. Ja, New Kids on the Block. Die zit niet in de eerste editie. Ja. Nou, dat we eigenlijk super haast hun eerste openbare optreden. Nou ja, we hebben het in de kunde beloon en nou ja, die hebben, dat wist inmiddels ook wel, die hebben cd-opname, ze spelen hun, nou ja, maar keren wat in de weekend zit, maar dat we hun dat, of we die nog een keer op herhaling krijgen, kennen graag. En dat slagen dus. Waar hebben we nog meer? Boeten dat, de big band, Roadhouse ik al neemt, Electric Colours. We hebben de Dodo Jam Band en dat is eigenlijk een band van jonge muzikanten die we bijna loeken, dat jamt wat mij naar en verleden jaar hebben we dat voor het eerst dienen en dat wie een groot feest. Drie gitaristen die elkaar het vuur aan de skin lezen, zit maar wat uitdagen, maar solos en dat soort dingen. Monstertoetsen eerst erbij, gewoon een hartstikke leuke band en feest. Nou, en in het schoft hebben we dan, of tijdens het ombouwen, dan hebben we, dat is ook al haast legendarisch, zo'n verleden jaar het worst-case-scenario. Dat is, daar komen er een paar reuze sympathieke vrouwen in, maar blij maar worst en cheese zodat de mensen onder het wisseling. Hij meestal droegen was, maar dat hebben we al op trouwens. Maar goed, ben ik al wat led? Ja, ben al wat led, jong. Hey, wie maakt het even terug? Waar precies? In Haskedieken, in het dorpshuis. Hoe laat? On het tolpaard, 8 uur de zaal, je hebt 11 uur en dan gaan we los. En wat is de intree? De intree, er zijn nog een paar kaarten in de voorverkeer, best een tientje kwijt en oors aan de door, tol van hele euro, studenten en tot 18 jaar, zeg maar, voor 4 euro van een prikje. Dank u wel, jongen. Gradien. Dat vind ik mooi. Goed, Dodo Festival, morgen blues. Ido, kom erbij. Ik wil het orkest wel even weer nou, dan gaan we op stoom jagen. Ja, welke game doen we? We gaan nou een Hold On spelen van de Blues Brothers en daarna sluiten we aan met Smoke van de Electro Deluxe Big Band. Ik ben er helemaal voor. Big Band, Sverre Skurer.
satisfaction, yeah. Call my name for a quick reaction. Hey, hey, hey.
Wauw. Dank, Olga. Alvast goed weekend. Tot de volgende keer. Je bent fantastisch. Big Band verder schuren. Applaus voor hemzelf! Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Heeft u last van ongewild urineverlies? U bent niet de enige. Meer dan 20% van de mannen boven de 40 heeft blaasproblemen. Coloplast biedt een oplossing. Vraag het informatieboekje aan op ongewildurineverlies.nl. Natuurhuisje.nl. Coloplast biedt mannen met urineverlies een oplossing. Ongewildurineverlies.nl. Beweeglijk zitten is beter zitten. Prominent vindt dat een stoel iets voor je moet doen. Je ontspannen en activeren. En vooral je optimaal ondersteunen. Zodat je weer uitgerust en fitter opstaat. Stap ook over op het bewegelijke zitten en kom langs voor een gratis zitanalyse. Prominent, de stoel die je beweegt. Het is langer licht en de natuur komt weer tot leven. Dit voorjaar krijg je bij de krant uit jouw regio, naast het laatste nieuws en de belangrijkste achtergronden, tot wel €500 aan kortingen op de populairste uitjes. Ga daarom meteen naar regiokrant.nl en lees de krant uit jouw regio. Nu 4 weken voor maar €4. De bezorging van de krant stopt automatisch. Heb je al een staatslot voor 10 april? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel. Waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 8,1 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad, bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden en voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. De jackpot van 10 april staat op 8,1 miljoen. Je hebt nog 5 dagen om een staatslot te kopen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Nu bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Het Frieske Nijs. Informateur Harry van der Molen onderzoekt dat er een coalitie mogelijk is in provinciale steden met de grootste 5 partijen. CDA, Forum voor Democratie, PvdA, FNP en VVD. Maar het is ook een coalitie van 4 partijen voor de kinderen. Dat laatste had de voorkeur van der Molen en daar stribbet er dan ook naar. Wat het slaget hing het af van de partijen met de partijen. Als informateur van der Molen er met deze partijen net uitkomt, dan schudt er verder. Bargeboer John Lorist uit Himmelum is teleurgesteld dat er maar zijn bedrijf net uitwaaien maai. De gemeente van Zuidwest-Friesland had er een streek terug in de zet. Lorist wil maar zijn bedrijf van 5.000 naar een dikke 8.000 bargen. Maar dat kan nou net en daar baalt ervan. In mijn ogen zijn er alleen maar verliezers nu. We hadden een heel mooi plan waar de werkers beter van werden, waar de omgeving beter van werd, waar onze medewerkers beter van worden. En ja, het is natuurlijk mijn verantwoording om daarvoor te zorgen. En ja, als dat niet lukt, dan ben je daar natuurlijk erg in teleurgesteld. Het Frieske schip de Wilde Swan is een van de 3 skippen die het Maaien naar de Poolcirkel zielen willen. Maar een Noors en een Nederlands schip is er een opzet maken voor een expeditie langs de Noorse kust van Oslo naar Harstad, dat boven de Poolcirkel leidt. De expeditie staat pland voor juni te komen hier. De A32 tussen het Jereveen en Ljouwert wordt de komende dagen onderhand naam. Er zijn al skoften klachten over de dik die het heel bot hobbelt. Dat kwam door een verkeerde fundering en daarom komt nou op het hele stuk asfalt. Ik ben Haske Dieken, maar de Matrixwettersteert let er nog eens onder slag, zei het projectleider Jelme de Vries. Voor het stuk dat wij naar asfalt gaan brengen, daar binnen de hobbelsport, daar zullen de gebruiker een heel stuk minder ervaren. Op het oorenstuk brengen we echt wel asfalt om, maar waar we in 2021 komen we daar terug. Waarom? Omdat we daar wel wat jippen moeten, maar de hobbels worden wel als minder ervaren.
Het waar dan. Zinnen en wolken wisselen elkaar aan. Het is droog, er zit een beetje wind en het is een graad als 9. Morgen een soort zinnen, het wordt dan 13 graden. Snij ik flink wat zinnen, dan wordt het 14 graden. Met een bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Kun je het merk van die doos tissues op de hoedenplank van je voorganger lezen? Dan ben je aan het bumperkleven. Doe eens lief. Dank je wel. Namens je medeweggebruikers en sieren. Testament nodig? Ga naar de goedkoopstenotaris.nl, want daar vindt u altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. De goedkoopstenotaris.nl. Wauwie! Nu bij Kruidvat 3 liter Silaan wasverzachter van €11 voor maar €5,49. Goed voor 120 wasbeurten. Inslaan in Silaan! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. De goedkoopstenotaris.nl. Omroep Friesland. Lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks terug met de Zingende Zaag. Daarna nog Big Band Jereveen en Julia Zara zullen hier nog optreden. We hadden ook nog een leuke evenementen. Een van die evenementen is het Brege Pop Festival. En 2 heren van het festival staan hier bij de bar. Het is nog net z'n 4. Het is hartstikke 4, maar staan zeggen. Ja, het zit mooi op. Volgende week is het 4. 12 en 13 april. Bent 2 volle dagen of net? Binnen 2 volle dagen. Ja, de kaarten gaan hartstikke goed. Dus we binnen haast uitverkocht. En, maar er binnen wel wat kaarten voor beide dagen. Dus als mensen nog willen komen, dan moeten ze snel beslissen. Ja. Wat is de kracht van het succes eigenlijk? Wat zit erachter? Nou, de kracht van het succes is, ik zeg het elke keer, maar dat is tot de vrijwilligers. We hebben maar een gigantische ploeg vrijwilligers dat we dit opzetten. En dat is gewoon de kracht. Dat is het succes ervan. De hele meerskips die erachter. En met name de jongens die alle bouwen en decor bouwen. En dat gebeurt ook vrijwillig. Mensen die achter bar staan en alles vrijwillig. We hebben er iets meer dan 250. Dus wauw. Ja, dat is echt heel bijzonder. En dat is gewoon geweldig om te zien. En dat is het leukste. Daar krijgen wij de meeste energie van om te zorgen dat we het elke keer weer op poten zetten. Het ziet er prachtig uit trouwens. Nou, zomaar zijn op internet, daar ben ik mooie filmpjes van. De kracht leidt hem bij de vrijwilligers, want ja, dit kost een tijd, hè? Ja, absoluut. Ja, het is voor uzelf zit met jou in een organisatie. Gerben, Hessels in Broek, Dirk en wij dan met z'n tweeën. En wij vergaderen eigenlijk het hele jaar terug. Hier in de weken. En de laatste 3 maanden eigenlijk maar een hele ploeg erbij. En dan wordt het hele jaar erop bouwd aan decorstikken. En de kerst het hier net voor mogelijk houden, wat er ook gebeurt. Ja. Welk idee ben je met aan begonnen? Ja, Leeuwen Giet? Hessel die hier een idee, een wens om een evenement te organiseren in Inskasterbrege, uw geboorteplakje. Het uur toen benaderen en bij mijn vrouwen hebben we dat oppakt. En dat is samen met de vrijwilligers uitgegroeid tot wat het nou is. Ja. Het begint altijd lieds en dan rent het uit de klauwen, hè? Ja, op een leuke manier. Op een hele leuke manier. Maar we zullen inderdaad met een tentje beginnen, dat we bandjes zien. Ja, dat idee. En een oordelier bij elkaar zetten en de nodige biertjes verder. Ja. Toen hingen we niet eens een festival. Ja. Het ging ineens heel raar. En dat is nu uitgegroeid tot volgens mij 11 area's en meer dan 50 artiesten nu 2 dagen. Ja, maar hoeveel mensen verwacht je? Wij verwachten 11.000 man. Ongelooflijk. Ja, dat is geweldig. Dat is een vervoudiging in 4 of 6 jaar. Ja. Hij hem zegt op, het is weer gewoon digitaal, kist vaak zien, wat het meeste van het publiek wijkomt. Ben je toch nog mensen uit Friesland of ik word verder voort? Nee, we kunnen er ook op buiten. Ja, we kunnen inderdaad een beetje bijhouden waar men wij komt. En we zeggen uit meerdere provincies van het land dat ze nou echt wel buiten Friesland ik wij komen. Dus dat is wel superleuk om te zien. Ja. Volle stress hem van waar? Nou, het gaat nog goed tot nota. Ja, het gaat eigenlijk hartstikke mooi. Dus we zullen wat kleur krijgen. Ja. Ik ben er al zo hier een water en altijd de pinnenhollen en Rijn van tevoren en al het veld kapot en de rieplaken in hier. Dat ga je mek natuurlijk. Ja, we hebben kilometers rijplaat liggen. Het is elke keer weer verschrikkelijk. Maar dit hier zit het enorm mooi met waar. En dat merkt nou ik. Iedereen heeft goed zin en het bouwt mooi op. En we hebben de snelheid er goed in. Er is al een beetje voor op de planning. Dus, Wat staat er al?
Eigenlijk staan de tinten al erop. Wow! Ja, dat is al... Een weekje eerder. Ja, dat ben ik het verdiend. Maar dan moet ik heel wat decor in. En lucht en geluid, dat komt erin. Dus dat wordt wel een spektakel. Alleen het kost gewoon heel veel tijd om op te bouwen. Nou ja, maar even naar de naam. Want daar gaat het bij een muziekfestival toch om. Wat staat er? Ja, wat staat er net? Ja, want ja, nee, maar goeie. echt een heel soort luidaffiche. Nou ja, goed, de Golden Earring, die hebben wij staan op Snunterjoen. Mooie naam. Mooie namen dachten wij ik. André Hazes en Nick en Simon, beide ik maar live band. Dus die komen ik beide maar een compleet concert eigenlijk. Is net mijn bandje. Nee, we hebben het, omdat we zo divers binnen, hebben wij ik bijvoorbeeld de snollebalk is erbij. Die 2 keer de Gelderdoom in het verkocht. Ja, 2 keer. Hoe krijg je het voor nog hoor? Ja, dat was goed, hè? Ja, dat was heel goed. Ja, dus we beginnen vanuit dat er bij u zeker een mooi feestje bouwt. Nou, wat hebben we net? Dirty Daddy dit van feest, vangrail, Mental Tio. Ja. Hoenekop. Precies, de hoenekop. Ik Friese muziek erbij. De bukkers heb ik. Ja. Geen Slayer, helaas. Maar wel bukkers en die hebben wij gelukkig de mikjes hier in Noorderwinnik te staan. Dus dat werd de week heel beliefd. Maar ik ga ze ook voortmailen toen ik hem aankondiging zei. Ik zeg, hey, ze zijn in de buurt, dus ze komen hier, als het goed is, mijn akoestische set nog spelen. Dus bij hem versterkt, denk ik, hè? Ja, bij ons komen ze versterkt, ja, absoluut. Ja, bliksem. Ja, dat moet wel bliksem. Nee, maar leuk dat ze hierin komen. Een leuke combinatie, hartstikke leuk. Ja, nee, ik maak ze graag reclame en voor bukkers en via een festival. Dus daar komen we na je weekend nog weer om. Al je areas, neem even een paar areas. Wat verschillende areas heb je? We hebben de live stage, we hebben de live bands in staan. We hebben de rockshirts, waar onder andere de bukkers en de hoenekop in staan. We hebben de dancebellers, met de hardstyle DJ's, maar alle verschillende soorten DJ's. We hebben de puinhoop, dat is echt een puinhoop tenten, zeg maar. Dat is, en we hebben de feestfabriek. Dat dus echt het feest is. We hebben de huiskamer, dat is een heel iets akoestisch setje, met een pianoman in zit, dus kerst nummertjes aanvreten. En we hebben een kroegje erbij, we hebben een Hollands café erbij. Ja, dat is heel divers, maar superleuk. Ja, klinkt fantastisch, jongens. Hoe laat begint het? Het begint op vreed om 6 uur. En op Sneu al vanaf 12 uur 's middags. En er een camping bij? Of? We hebben net een camping bij. Zit in de bij de boeren in de buurt, bij wat heerbult. Ja, wie weet, kerst benaderen. Ja. En bollen zien snijden uit de grijden, wij helemaal doen. Ja, absoluut. Ja, nou ja, daar is een feest voor. Nou goed, het zal al even goed komen. 13 april, dames en heren. Net stenen, maar erheen, Bregenpop Festival. De grote naam, maar natuurlijk was Nick en Simon, Golden Earring. 11 areas. Wij voorspellen mooi waar. Zeker weten. En nog een peerkaarten. En dan peerkaarten. Ja, we zitten hier in 90%. Dus wow. Het hartstikke best, ja. Ik zal erbij werken. Jongens, dankjewel. Hey, dankjewel. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi. Bregenpop brengt u eens weer bij Annette Scholten. Die kan direct nog wel eens... Wat zou het zijn op festival? Ja, dat doen wij ook trouwens. Wij gaan in juni gaan wij op het Manjana Festival spelen. Op 16 juni is dat. Ja. Gaaf. Ja, hartstikke leuk. En dan ook akoestisch. Dus op 2 plekken zijn wij die dag te luisteren. Jullie spelen afzonderlijk ook nog in andere orkesten en muziek en dat soort dingen. Hoe hebben jullie vaak mailcontact? Bellen jullie vaak met over repertoire? Of dat je mensen gaat vragen om dingen voor je te schrijven? Onder andere inderdaad vragen we mensen of er componisten zijn die iets voor ons willen schrijven. Dat is inmiddels ook al gebeurd. Ja. En verder zijn we altijd op zoek weer naar nieuw repertoire. Ook niet alleen voor de Laamse Noor en piano, maar wij spelen ook als duo cello en piano. Ja. En daar hebben we ook allebei ons eigen werk met lesgeven orkest, de Noordpoolorkest. Ben ik werkzaam en we doen van alles. Echt een muzikantenleven. Ja, heerlijk hoor. Heerlijk. Ja, je moet je van houden, maar ik vind dat fantastisch. Goed, jullie gaan nu eerst 2 stukken doen. En bij de tweede moeten we even speciaal opletten. Ja, dat is wel heel bijzonder. Het tweede stuk is speciaal voor Nanke en mij geschreven. En heet Angelo. En Angelo, daar hoort ook een gedicht bij. Een Italiaans gedicht. Maar speciaal voor jouw programma hebben we het in het Fries laten vertalen. En Roelof Veldhuizen zit al klaar hier op de bank om het voor te dragen tijdens geïntegreerd in het stuk. Dus we spelen een stuk en dan ondertussen hoor je het gedicht en dan sluiten we daarmee af weer met muziek. Ik ben heel benieuwd, ja. We spelen eerst een vocalise. Wat zeg je? We spelen eerst een vocalise. Ga je gang. Live in Noorderwien.
De Heer zei tjen de engel, geen gauw naar dat bandje en bleef dicht bij hem. Geen net weer bij hem waai. Heer, wat sis ik tjen hem als hij vreegt wat ik ben? Dan zei tjen hem, ik ben een geschenk van God. Ik ben die vreun. En wat doch ik dan als hij begint te goelen? Doch krekt als het hedderke. Dat bandje is het laam en do nimst het op een eer. En als hij boet je dan mij hem. Onschuldige baan binnen blied met een paar glinsterende stintjes. En als hij sloeg is, wat moet ik dan doen? Ik ben zo onhandsam. Doch hem in een koer en liet hem schommelen. De engel vleeg voort en hij wie al 4, heeg in de hemel, doet hij hem omdraaien en wat zuifter te vregen. En als hij ziek wordt en als hij versteert, dan brengt hem weerom naar de Heer.
Prachtig. Mijn gedicht van Roelof Veldhuizen. Er wordt even natuurlijk bogen naar het publiek. Prachtig gedicht, dank u wel. Ja, nou... Heb je een oorzetting natuurlijk? Ja, weer een oorzetting. Ja, want wie even als zo ik zelfs de dichter was. Dat is net zo. Ja, Nee. want het is een prachtig gedicht. Maar een oorzetter, een goede oorzetter is belangrijk. Ja, nou, de oorzetter, dat is de componist van het steek, Angelo. Hè? Dat is Tjalling Wijnstra. En ik ben enkel de voordrager. Nou, dat ding je fantastisch, hè? Dank u wel. Nee, dank u wel. Ja. Schreeuw je in prot of zet je in prot de oer? Nou, dat dacht ik wel. Maar meestal net uit Fries. Ik zet wat oer uit Deens en zo. Dus, dat is Deens? incidenteel, hè. Dat is net meer vak of zo. Maar ja, ik mag graag een beetje mijn taal ompelen. En dit is een hele mooie oerzetting. En dat op ja, wij nemen het de zingende zagen. Het is wat meer, het is wat hoors. Maar... Langzaam nog. Nee, ja, nou, nee, dit stuk is 2-3 Jolien speciaal voor Annette en Nanke Skreuntocht Tjalling. En Tjalling is de dirigent van de koor dat ik zong. En ik ben een van de meesten bij de koor die het zaken regelen. Dus zaten we aan de... Je kunt dan aan het. Dus, cirkeltje doen, hè? Ja, cirkeltje doen. En, ja. Ik vond het mooi dat we weer. Dank u wel. Dank u wel. Annette, dank je. Tiertank, nog even heel kwart. Azië komt er dus aan. Ja. En wat ga je verder nog concrete plan? Oh ja, we zijn van plan om composities te laten schrijven. We gaan concerten geven. We zijn aanstaande zondag bijvoorbeeld in Ten Boer. Niet in Friesland. Maar bijvoorbeeld dicht in de buurt. We komen ook in Sneek, maar dat is pas in het voorjaar. Tussendoor ook overal. Dat kun je vinden op onze site annettescholte.nl of nankevlag.nl. En ja, we zijn heel veel van plan. We hebben net een stichting opgericht. Okay. Stichting Laam Sonor. Om te kijken of instrument meer kunnen promoten ook. Dus we zijn heel blij dat we hier ook mogen zijn. Welkom, de volgende keer. Dankjewel. De tijd hebben wij altijd ruzie mee in de klok zeker. Dus tot de volgende keer wat mij onbelangrijk. Dankjewel ik de dichter. Straks hier de Big Band Heerenveen. Douwe Dijkstra had nog een leuk agenda ding. Ja, voorspel ik hem alvast. Maar hij maakt nog even wat zien. Want wie heeft het nice Douwe. Maar weer even geduld houden, jongen. En wie gaat Julia Sarah straks hier live in de studio. Maar eerst het nice. Wat schittend dwang voor de boervrouw? Of die demente partner verzwarg je? Hier op het treien Friesen jouwt wel eens mantelzwarg. Ter bezuiniging zegt vergriezing neemt de vraag om mantelzwarg ta. Maar de zwargvregers en verlieners staan nou al onder druk. Daarom had Omroep Friesland de actiewieke Vreetje om help. Deze hele wieke. De bijzondere verhalen van Frieske mantelzwargers. En wat is er in Friesland ons type van mantelzwargers? De actiewieke Vreetje om help. Deze wieke bij Omroep Friesland. Want daar hoeft er net alleen nog van te staan. Je zou moeten ruiken. Dat verse appelnotentaartje dat net uit de oven komt bij Laplace. En dat de taart klaar staat is mooi, want we hebben wat te vieren. We hebben namelijk heel veel nieuwe recepten, verrassende gerechten en lagere prijzen. Daarom trakteren we de hele maand april op huisgemaakte taart met koffie of thee samen voor maar €1. Laplace, zo smaakt vers gemaakt. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Nu bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op, hè. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. 4 medegevangenen van Gugman T., de verdachte van de aanslag op een tram in Utrecht, waarschuwde eerder dat hij radicaliseerde en verontrustende uitspraken deed. Dat meldt een betrouwbare bron, zegt misdaadverslaggever Peter R. de Vries. Enkele weken voor de aanslag zat Gugman T. nog vast voor winkeldiefstal en inbraak. Volgens de bron was er een incident in de gevangenis met een bewaker. Gugman 2 gaf de man een kopstoot toen er oneenigheid ontstond over bidden in de arbeidszaal. Kort daarna werd hij vrijgelaten. Het is niet bekend wat er met de waarschuwingen van de medegevangenen is gedaan.
Een man uit Arnhem heeft zijn zoon in december met voorbedachte raden met een zwaard doodgestoken, stelt het OM in een niet-inhoudelijke zitting in de zaak. Nadat hij de jongen van 12 had aangevallen, ging de man met het zwaard achter zijn andere zoon aan, die wist weg te komen. De advocaat van de vader denkt dat hij handelde in een psychose. Na de dood van de jongen werd in Arnhem een herdenkingsdienst voor hem gehouden. In Afghanistan ligt een legerbasis al dagen onder vuur van de Taliban. Daarbij zijn zeker 30 militairen gedood. Op de basis in de westelijke provincie Badghis zitten zo'n 600 militairen in het nauw. Ze zouden vrijwel geen voedsel en munitie hebben, terwijl 2000 strijders het kamp hebben omsingeld. De regering in Kabul zegt dat versterkingen en voorraden onderweg zijn. Een Japanse ruimtesonde heeft een bom afgeschoten richting een planetoïde. Daardoor zou een krater moeten zijn ontstaan waar de sonde grondmonsters kan nemen. Die kunnen mogelijk meer inzicht geven in het ontstaan van het zonnestelsel. Het was een riskante klus volgens de Japanse ruimtevaartorganisatie. De onbemande sonde moest op tijd weg zijn voor hij geraakt zou worden door rondvliegende brokstukken. Het weer, periode met zon en hier en daar stapelwolken. Het is 9 tot 14 graden. Morgen veel wolkenvelden. Later breekt de zon op steeds meer plaatsen door en het wordt dan 15 tot 19 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, nog 1 uur te keer, maar Noorderwind live. Asus met Big Band Heerenveen. Jawel, de studio weer vol. En we eindigen bij singer-songwriter Julia Sara. En we hebben nog wat zaken voor de agenda, dus druk er nog. Graag met Alex. Nu bij Kruidvat, Gigapak Finish Powerball All-in-One Tabs van 51,98, nu 19,99. En meer dan 200 tabs. Dat is echt heel voordelig, dus rennen naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hallo, hier Stan weer van Plintenfabriek. Je weet wel, van de plinten, deurlijsten en vensterbanken. Maar ondertussen maak ik ook plafondlijsten, radiatorombouwen en lambrisering. Wat jij bedenkt, kan ik maken. Plintenfabriek. Maakt je project af. Joet en Moon op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Het Iepen Nederlands fanfarekampioenschap in de Lawaai in Drachten. Misneerd van de 22 fanfareorkesten uit Friesland en de rest van Nederland. Joen van Saanoerau, de 4e en 5e divisie. En Moon van Sienoerau, de 3e, 2e en 1e divisie. Het ONFK op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Oh ja, Plintenfabriek.nl bezorgt als enige tot 5 meter. Dus geen lelijke naden. Website bouwen in 3 minuten? Doe je zo met Jimdo. Webwinkel starten zonder programmeur? Doe je zo met Jimdo. Nu wordt het moeilijk. Gevonden worden in Google? Doe je zo met Jimdo. En de veters strikken? Ja, oké. Jimdo kan niet alles, maar wel alles voor je website. Website? Doe je zo. Met Jimdo. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein. Je bent het op achtergrond, ben we nog even aan het soundchecken. Jelle, zet de vader wat in, of Ja, dat genau. Die doe ik goed. Oh, lekker! Ja. Zullen we aan optreden? Big Band Heerenveen had alles te krijgen met 14 april, dames en heren. Heerenveen, Posthuistheater, De Jongs. Met een heel soort oororganisatie zullen ze daar een hele mooie jongen hebben. Daar praten we straks nog even over met een jonge dame die direct in de zaal zit. Maar bij mij zit Douwe Dijkstra. Dag Douwe. Jongens, wat een intree hier. Ja. Fantastisch dit, hè? Ja, geweldig. En veel daar als thuis. Maar kunnen we weer beginnen? Zijn we stil, is het? Ja, doe maar. Ja, mooi. Mooi. Je mij aan! Hey! Douwe, waar komt de reclame van mij? Ja, nou voor de singer-songwriter contest. Nou ja, contest. Er zijn een paar hele sfeergewichten erbij voor Rode Wieken. 12 april in de Scores in Gedik. Ja. Nou, Rachel Croft, die kennen wij. Rachel Croft komt in Amerika bij. Echt een absoluut talent. Jork. Jork.
Dat is toch Engeland? Dat is Engeland, ja. Ja, dat is het. Wat zei ik dan? Amerika. Oh, sorry, ik bedoel Engeland. Maar het wordt weekend dan is hier, ik. We kennen het. Ze zullen optreden hier. Ze zullen optreden, Derek dan, na de pauze, met decoren. En in de pauze heb ik nog circuits. En het kost maar €1 intree. Dus heel laag. Een singer-songwriter contest met Orwin, dat is een soort van wedstrijd. Kan mensen zich nog opjaan of net? Nee, dat is de meest gezien, maar ik zal het even voorlezen. Ja. Kim Stolker van Popstars, die ken ik wel. Luco Reinders, die ken ik wel. Elsa-Lena Ottens, Jacques van der Wal, die komt Lelystad. En we hebben nog hier uit Amsterdam. Dus ja, ze komen er naar wij. En deze die gaan het wan. Leuke jongen. Geweldig, ik heb er echt zin in. Ja. Het verhaal van Rachel, ze is al een keer eerder geweest. Dat weer de eerste keer dat ze boet in Engeland, maar ik nog goed, ze is optreden. Ze is hier in Friesland geweest. Ja, doe begeleest haar wat, hè? Ja, ze is ontdekt, ze is als busker in York en is op straat gewoon, zeg maar. En ik dacht via YouTube-filmpjes heb ik haar benaderd. En vorig jaar is ze hier geweest. En dit hier, daar heeft ze 3 tournees. Door hier gaat ze naar Zweden en naar Duitsland. En we moeten er eens even praten, want ze gaat nog naar Amerika toe. Ze is ontdekt, dus in uit LA, een producer. Grappig, en dat begint op straat gewoon. Ja, naar hier op straat, dat steeds zeg maar. En nou in één keer een tournee, dus ja, ze weet wat daar ook komt. Prachtig nog. Nou, Wieke, op een gedicht dus, met de singer-songwriter contest en wat maar even theater, de scores, de gedicht. Het is de 12e scroot in de agenda, dames en heren. Hoe laat begint het, jongens? Kwartier door 8. Ja. En de hele jongen, prachtig mooie versjes, grutte talenten. Nou, dat kan het misgaan. Het is een sfeerkaliber wat je zit. Ja, prachtig. Ja. Nou, dank u wel. Big Band? Heerlijk, ja. Mooi. Ik heb een Jelle Roeper. Die maakt weer dwars, want al hier in het wit en dan maar weer in het zwart. Ja, dat is het, hè? Ja, lig eens bij, maar dat kan ook weer hoor. Wat is dit voor groep? Lees eens even niet. Ja, in feite een klassieke big band, maar we proberen dat een beetje minder klassiek te krijgen. Hoe lang is er al voor? Een jaar. Een jaar? Maar ik ben niet bij de oprichting beluisterd geweest, dus dat is wel mooi. Ja. Oké. En het is in Voortwest en nog had het toch weer oppakt? Ja. Wat voor repertoire doe je weer het aan nog wel even, maar wat zit je hem vooral met repertoire in? Ja, de pop en de soul, dat proberen we een beetje te doen. Ja. Dit is de ware Grutte, of wie er nog een producenten die het net vrij krijgen gewoon? Nee, dat is uiteindelijk al heel goed kan. Volle sterkte nog. Ja, op INI. Op INI. Ja. Nou, die eren we bij deze. We praten straks wel in Piepvol en we worden meest in spelen hier, Twan jongens. Welke begin doe je hem? We beginnen met Mustang Sally. Ik ben er altijd voor. Big Band Heerenveen! Mustang Sally. Yes, you better slow that Mustang down. Mustang Sally now, baby. Sally now, baby. Yes, you better slow that Mustang down. You've been running all over town. Oh, I
not unusual to have fun with anyone. If I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. Oh, I wanna cry. It's not unusual to go out at any time. When I see you out and about, it's such a crime. You should ever wanna be loved by anyone. It's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you find it happens all the time. Love will never do what you want it to. Why can this crazy love be It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But if I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. Oh, I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. You should ever wanna be loved by anyone. It's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you find it happens all the time. Love will never do what you want it to. Why can't this crazy love be It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. If I ever find that he changed at any time, it's not unusual to find out I'm in love with you. Oh, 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 Ja, applaus. Fantastisch. Wat een heerlijke big band. Jij er op de hier wel de verre Skuren big band en nou de big band Heerenveen. Zit je er al lang bij? Zolang het besteedt. Ja, hè? Ja, ja. En dat is hoe lang? Al heel wat jaren. Oude heer. Ja. Lekker speel je dus. Ja, gezellig. En, is het dreig, sommige stukken, om dat wat in te studeren? Of valt het juist wat aan? Nou, als we het vaker nou repeteren, na een PK, dan zit het erin, hoor. Zit je nou tussen te studeren of net? Nou, Valt wat aan? een beetje aan. Dat valt aan. Hoe zit het met Bofvrouw? Ja. Studeert ze ook een prot of net? Thuis blazen in het hok ergens? Ja, ik die altijd blazen in de badkamer. Oké. Ja. Dat klinkt lekker hol, hè? Maar die, de dorst heb meer? Nou ja, we binnen op verhuizen en dan de badkamer die is wat liefst. Was wel een opplak, zie ik je. Ja, precies. Speel je natuurlijk met muziek doende, wijzen maar gezelligheid en de sfeer is vaak ook heel belangrijk, hè, met zo'n big band, denk ik. Ja, zeker weten. Dat is ik waarom ik erbij zit. Ja, nee, precies, ja. Van alles wat. Hoe is het met de toetsenist? Ja, hartstikke best. Wat een beetje? Ja, best genoeg. Ja, rennen ze nou achter je moon of rennen ze nou achter de big band hoor? Nou, maar dit spel rennen, dat wordt wel moeilijk. Ja, nee, maar ik bedoel ritmisch. Ja, nee, ze volgen me aardig. Ja. Altijd bij dit ding of net? Het is een soort keyboard? Ja, dit is een keyboard waar eigenlijk alle geluiden in zitten die ik nodig heb. Ja. Vaak oefen je? Ja, elke week. Ja, dan is het raak. Ja, mijn verste oefening. Ja, maandag de jongens, dan komen we bij elkaar en dan nemen we de repertoire terug. Dat is wel leuk. Men je teases, vaak worden oefenen van big bands en koorden, hè? Ja, dat is lekker betiet in de weken. Ik in een koor, dus zit op 10 zit jongen. Dus we zeggen elkaar de jongens net, nee. Soms ook wel even lekker, hè? Ja, zeg wel eens. Blazensectie, ja, heen, een bekende gezicht. Mr. Digoim, hoi. Ah, goeie. Ja, zit je vers bij best invaller, Joert? Invaller. Invaller. Ja. Hoe is het verder? Bevalt goed. Ja, hè? Ja.
Mooi voor bladmuziek, maar dat mag toch wel het ritme van zo'n orkest wordt pakken, denk ik, of niet? Ja, maar als dirigent, dan lukt dat wel. Ja, is hij wel aardig duidelijk? Ja, zeker. Ja, hartstikke mooi. Ja, hij is in het zwart, hè, dus... Ja, dat scheelde, ja. zwart in. Ik wie maar kwijt, wie eerst een wit shirt aan. Ik denk, ben je alle kwijt, maar hier is een zwarte shirtje weer aan, dus bij deze. Gezellig hier dus, maar lekker spelen, lekker belangrijk. Qua repertoire, maak je hem dat machinaal nu? Bedenk je hem dat machinaal? Oh ja, we hadden wel wat de muziekcommissie vanzelf. Oh, er is een commissie. De dirigent had natuurlijk, of de bandleader had ik wat... die had ik wat in te brengen vanzelf. Ja. En zelf kon me voorstellen. Ja. Dat is wat een wisselwerking. Hè? Ja, nou. Ja. Maar dit repertoire leidt je wel? Jawel, ja. Makkelijke stukjes, moeilijke stukjes. Oh, ja, wat is moeilijk? Moeilijk, ja, nou, dat spelen we het net. Dus. Nee. Welk nummer Jos meestal zien op? De Jazz Police. Ja? Ja, ze wonen hem nog even spelen, maar ik denk dat erin zit. Was dat wel leuk, jongen? Ja. Gaan we niet doen, jongens. Dankjewel. Ja, ik kan me voorstellen. Dus denk ik, Timo Hoorn ha. Dan komt het met de rest van Johanna wel goed. Asis verder ze door nog 2 nummers hier in de studio. Het gaat natuurlijk, of tenminste dat wie de kapstok een beetje, om ze uit te nodigen vanwege 14 april. Een prachtig Janne, Posthuistheater, Jereveen. En daarom zit naast Lisbeth Wijngaarden, ze is van Vocalize. Ja. Stel hem, wat is Vocalize? Ik heb een zangschool in Heerenveen en de 2 popkoren die doen mij met dit concert. En die krijgen de gelegenheid om mij de Big Band Heerenveen te zongen. Dus dat is fantastisch. Weet ik mooi aan, hè? Van alles wordt eigenlijk. Ja, het is heel divers, vooral qua repertoire en dat er verschillende disciplines binnen, theater, dans, muziek. Ja, het wordt een fantastisch jongen, denk ik. Praten we straks verder door. Ik geef weer naar de Big Band. Want dit is een programma daar mij altijd de klok in 9 horen. En we krijgen nog 2 nummers. Welke game draaien, Jelle? We beginnen met Don't Know Why. Oké, en daarna? Soul Man. Oké. Ga lekker in gang. We praten straks nog wel een piepvol. Maar dit keer toch vooral om live muziek. Jorrit, was er even maar er maakt even een dirigent bij. Oh ja, ik zal heel even. Ja. Big Band Heerenveen! Sun. Don't know why I didn't come. I
Coming to you on a dusty road. Good loving, I've got a truckload. And when you get it, you got something. So don't worry, 'cause I'm coming. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. Got what I got the hard way. I'll make it better each and every day. So honey, don't you fret, 'cause you ain't seen nothing yet. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I was brought up on a side street and had a love before I could eat. I was educated at Woodside, but I started loving, I just can't stop. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. I'm a soul girl. Well, I grab the rope and I pull you in, give you hope, and be your only girlfriend. I'm a soul girl. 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 Ja, geweldig. Big Band Heerenveen. Straks praat ik nog even met de dirigenten natuurlijk. Nog even door de viertje. Dankjewel! Heeft u last van ongewild urineverlies? U bent niet de enige. Meer dan 20% van de mannen boven de 40 heeft blaasproblemen. Coloplast biedt een oplossing. Vraag het informatieboekje aan op ongewildurineverlies.nl. Nu bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Coloplast biedt mannen met urineverlies een oplossing. Ongewildurineverlies.nl. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij die in de buurt op terrassentrends.nl. Dus die leuke schilderjongens hebben mijn hele huis geschilderd. En ze vertellen wat het kost. Ik zeg, zo weinig? Willen de heren dan nu iets heel erg lekkers bij de koffie? Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is nog een liedje jaloer te gaan onder oor met Julia Sara. Maar wie praat ik nog even over de viertje natuurlijk. Want dat wie je toch wel een beetje de oorleiding om al die big bands uit te nodigen. Maar eerst het Nijs, uit de provincie met Dieter Seijers.
Informateur Harry van der Molen verkent een coalitie in provinciale steden van 4 partijen en hebben in de 5 grootste partijen voor in beeld. Dat binnen het CDA, Forum voor Democratie, PvdA, VVD en FNP. Ze hebben met elkaar 28 zitten in provinciale steden. Er zijn 22 nodig voor een meerderheid. De komende weken zal informateur Harry van der Molen importeren met de partijen. Dan komen ook de belangrijke thema's aan bod, zoals de energietransitie en het klimaat. Ziekenhuizen en ambulancediensten in het noorden zullen ten elkaar personeel werven en opleiden. Zo was het ervoor zorgen dat de ziekenhuiszorg in Friesland, Greensland en Drenthe ook in de toekomst op peil blijft. Want wat er niet gebeurt, dan komt er heel tijd minder goed opleid personeel. De ziekenhuizen en ambulancediensten vinden dat ze zelfs ook een verantwoordelijkheid hebben om dat probleem aan te pakken. Ze willen maar de opleiding een geerwerkje om het onderwijs te vernijen, want dat is ook nodig omdat de zorg heel tijd veroordeelt. Bargeboer John Lorist uit Himmelum is teleurgesteld dat er maar zijn bedrijf net uitbreidt mij. De gemeente van Zuidwest-Friesland had er een streek terug in de zet. Lorist wil maar zijn bedrijf van 5.000 naar een dikke 8.000 bargen, maar dat kan nog net en de baalt ervan. In mijn ogen zijn er alleen maar verliezers nu. We hadden een heel mooi plan waar de werkers beter van werden, waar de omgeving beter van werd, waar onze medewerkers beter van worden. En ja, het is natuurlijk mijn verantwoording om daarvoor te zorgen. En ja, als dat niet lukt, dan ben je daar natuurlijk erg in teleurgesteld. De A32 tussen het Jereveen en Ljouwert wordt de komende dagen onderhand nam. De binnenlanders koft klachten hoe de dik die het heel wat hobbelt. Dat kwam door een verkeerde fundering. Daarom komt nou op het hele stuk oor asfalt, ook bij Haskedieken. Maar daar moet Rijkswaterstaat letter nog eens onderslag, zo het projectleider Jelmer de Vries. Voor het stuk dat wij naar asfalt gaan brengen, daar binnen de Hobbelsvoort, daar zal de gebruiker een heel stuk minder ervaren. Op het oorenstuk brengen we echt wel asfalt om, maar waar we in 2021 komen we daar terug. Waarom? Omdat we daar wel wat jippen moeten, maar de hobbels worden wel als minder ervaren. De A32 gaat om 10 uur dicht en is maandag om 5 uur weer jippen. Dan nog het waar. Zinnen en wolken wisselen elkaar. Het is droog, er zit een beetje wind en het is een graad als 9. Morgen een soort zinnen, dan wordt het 13 graden. Snijn ek flink wat zinnen, dan wordt het een liebetje warmer, 14 graden. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Tom was menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen over. Een strak gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Dit is een noodoproep van het Rode Kruis. Zuidelijk Afrika is zwaar getroffen door orkaan Idai. In Mozambique zijn honderden mensen overleden en zijn 400.000 mensen dakloos. Het Rode Kruis helpt met voedsel, schoon drinkwater en dekens. Help mee en geef op Giro 7244 of op rodekruis.nl. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad. Bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden en voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Omroep Friesland, Dag Lits, jij hoor ik het again bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Julia Sara, ze zit er ook weer voor. Ze zal straks draaien noemen spelen. Ze had een nieuwe single uit. En wat had die dame al een cv opbouwd. Maar we praten nog even na. 14 april is het zover dus Posthuis Theater en een hele organisatie, Jelle Roeper. Want je leidt dan een prachtig mooi affiche. En dat is dan alle dingen die al klaar binnen. Maar de tarriering is geweldig natuurlijk. Hè? Er zit wel wat werk in. Ja. Om al die grote groepen bij elkaar te krijgen. Met name dat. En te gerne dingen aan te letten. En een draaiboekmeidje, dat lijkt me ook wel pittig. En gewoon beginnen en dan komt er vanzelf een eind aan. Ja, kan iedereen lekker zien gaan? Hoe zit dat eigenlijk? Komen big bands waarom? Is het eenmalig, zijn Jonen, dat ze even komen te spelen? De bedoelt die jongen zelf dat het vervolg krijgt? Nee, zijn Jonen zelf. Ik bedoel, je mag big bands. Ja? Het is hier al een komen van muzikanten, een grote groep. Maar hoe hij dat op zijn Jonen is een theater? Ja, Trosco. Ja. Dan komt de big band aan, dan ben ze klaar met optreden, snel van het podium houden. En dan komt de volgende erop. En wat afwisselen. Ja, precies. Dat is het. En dan komen we bij Vocalies uit. Leuke Jonen, ik spande Jonen, liep het mij. Ja, zeker. En het, maar al je wat rennen? Ja, nee, dat komt wel goed. Ja, we gaan aanstaande maandje meestal al een doorloopdwan. En dan komt het helemaal goed volgende week. Ja, wordt hartstikke leuk.
Rent er een talent om op het Jereveen en omkrieten? Ja, zeker. We hebben een soort talent. En de zangeressen hebben een heel soort zin in om lekker te swingen op het podium. Ja, we hebben studenten, mag ik ze zo nemen? Nou ja, we hebben wel 40 zangeressen die dan op het podium staan. Wow. Dus dat is fantastisch, ja. Er zit een product in. Ja. En de pro-oefeningen. Ja, ik dat. Ja, we hebben een soort oefenen. Maar dan is het resultaat er ik naar. 14 april dus te Gerren. Nou ja, die titel hebben we net van eerst kozen natuurlijk. Maar al eigenlijk een mooie muzikaal en creatieve jongen beleven. Is dat een beetje de kern van het verhaal? Dat is de kern van het verhaal, denk je dan. Iedereen doet zijn eigen ding al, zeg maar om die ging echt op een aan te sluiten. En mijn korte dan, dat vergt gewoon een beetje organisatie. Ja, let maar eens in wat je in huis hebt. Komt altijd goed. Big Band Heerenveen, wat een geweldige bandje. Vind je het leuk? Ben je vaak gepaard met spul? Nou, dat valt op zich wel mooi. Ja. Het is, we zijn 4 jaar hier begonnen, dus dan hebben we dus eerst een lustrum. Ja. Maar, weet je bouwen? Ja, dat toch. En er ben wel een plan voor, maar goed, dat moet nog concreet worden. Ja, jammer even deel. Goed, ik leef nog een keer zien voor de mensen die er beeld bij hebben. Het is ik van de radio, dus ik lees hem even voor. Theaterconcert Magisch met elkaar. Posthuistheater Jereveen. Snijdt 14 april. Dat weer de reden of je 2 big bands, een koor en alle gezelligheid in de studio hier. Succes! Dankjewel. Ga lekker zitten, want we gaan nog een heel mooi... Ja, toetje, dat klinkt wat denigrerend. Zij is het absoluut net bedoeld. Julia, Sarah. Vlien Wiek is hoe ze hier al even komen. Maar toen was het wat grieperig en gelukkig is ze helemaal bestemd. Want ze krijgt aan binnenkort ook nog een tournee. Julia, leuk dat je er bent. Welkom. Wel, ja, bedankt. Versta je Fries? Of, Ik versta, het is lang geleden, maar ik verstond heel goed Fries altijd. Dus ja. Nou, ik brabbel wel wat door elkaar heen. Ik zat jouw biografie een beetje door te lezen. Jeetje, wat heb jij al een hoop gedaan. Oh, nou ja. Heb je dat zelf wel eens, dat gevoel? Nou, nu je het zo zegt, denk ik, ja, dat is misschien ook... Nou ja, The Voice winnen, de beste zanger van Nederland. Je hebt tournees gedaan rond de Pacific ergens. Volgens mij heb je 2-3 maanden on tour gedaan nog. Ja, klopt. Ja, nou, als je het zo zegt, dan ben Platen gemaakt. Ja, nee, klopt. Ja, ik heb hele mooie dingen mogen doen in het buitenland en hier in Nederland. Maar goed, vandaag hier, dat is ook een... ja, daar ben ik hartstikke blij. Ja. Nieuwe single uit, gaan we straks ook over praten. Singer-songwriter, ben je dat? Zie je jezelf zo? Of ben je een onderdeel van een band? Of meer onderdeel van een productieteam? Hoe moet ik jou neerzetten anno 2019? Anno 2019 zeker allemaal. Ja, ik ben een beetje begonnen als singer-songwriter. En toen heb ik een band om me heen gevormd. Dus nu de laatste tour die ik heb gedaan in maart en die we weer gaan voortzetten in november, die doe ik helemaal met band. Dus dan zie ik mezelf meer als lid van een band. Wel met mijn project natuurlijk en mijn liedjes, maar wel onderdeel van een grotere band. En ik ben bij mijn eigen producties, dus ik een beetje van alles wat. Druk zat. Ja, precies. Alleen Nederland? Of ben je inmiddels ook nog steeds in het buitenland bezig? Of zeg je niet, nou, Nederland is mij wel groot genoeg even? Een beetje van beide. Ik ben zeker aan het focussen op Nederland en de clubtours die ik hier doe. Ik ga wel weer naar 2 hele mooie eilanden binnenkort. Dus ik ben wel heel blij. Maak ons jaloers. Maar ik hoop het, ja. Wat leuk. Ja, dus dat is heel bijzonder. Ja, over 3 weken ga ik naar de Seychelles. En dan zie ik maar weer waar ik terecht kom. En, ja. Dat bedoel ik met jaloers maken. Ja, goed, dan gaan we alweer. Ja, Friesland is ook mooi. Het wordt weer mooi weer. Dus ik praat er helemaal wat moed in. Straks praten we verder. Welke ga je als eerste doen? Welk nummer? Ik denk dat ik begin met mijn laatste single. Okay. Do You heet die. Mag je straks uitleggen wat het verhaal erachter is. Ja. Dames en heren, live in Noorderwind, Julia, Sarah! Felt like we were going places. Now I don't know where to hide. You took my heart and you replaced it with something I cannot keep inside. Every night you dream about me, all day you whisper in my ear. You love the way I keep you close to somewhere my heart was meant to be. But do you still stand by what you tell me? 'Cause I know you always lie. And I heard enough of your apologies. You tell me that you do feel sorry, but I'm not sure. Do ya? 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 Baby, I'm not sure. Do ya? Do ya? Love me now. Now that I don't love you back.
to breathe is calling Mary Jane at night. 'Cause only pain is what you gave me, and I'm not strong enough to fight. You don't seem to see what's really going round and round my mind. And I never wanted you to think I need love, but I need it all the time. Do you still stand by what you tell me? 'Cause I know you always lie. And I heard enough of your apologies. You tell me that you do feel sorry, but I'm not sure. Do ya? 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 Baby, I'm not sure. Now that I don't love you back, oh, do you love me now? Now that I don't love you back, I felt like we were going places. Now I don't know where to hide. You took my heart and you replaced it. Do you? What's the story? What's the story? Waar heb je het geschreven? Ik heb het geschreven met mijn vorige toetsenist. Die is nu allemaal hele mooie dingen aan het doen. Dus die kan niet bij deze shows bij zijn. Maar ik schreef veel met hem. En ja, we begonnen eigenlijk met de melodie. En toen de tekst kwam wat later. Die heb ik zelf geschreven. En ja, het gaat over een break-up. Of eigenlijk nog voor de break-up. Dus dat je begint te twijfelen. Je voelt iets aankomen, maar je wilt het nog niet benoemen. Ja, precies. Volgens mij klopt het niet helemaal wat je tegen me zegt. En zo, dat je, ja. Je schrijft graag over de liefde? Ja, ik betrap mezelf er wel op. Ja. Nou ja, het is onuitputtelijk, toch? Ja, precies. Ja. Nee, dus altijd wel een nieuwe input vanuit de liefde. Ja. Hoe schrijf je tegenwoordig? Want je zei al, deze nog met eigenlijk een oud collega, om het zo maar eens uit te drukken. Maar schrijf je het liefst wel met anderen samen? Of zit je ook wel eens alleen lekker te pielen op de gitaar? Ja, beide. Ja, het verschilt. Soms, je zet wel eens sessies op. Dus een schrijfsessie met vrienden of echt professioneel. Dat je bij elkaar komt met andere muzikanten om te schrijven. En daar komt ook wel eens wat uit. Ik kan ook alleen thuis zitten en denken, nou, ik heb zin om te schrijven. En dan komt er ook wel eens wat uit. Dus het is maar net wanneer de stemming er is. Het is maar net wanneer, ja, het is altijd een gelukje. Wat je tegenwoordig, ik weet niet of het helemaal van nu is, misschien ook wel vroeger, maar tegenwoordig regelmatig hoort mensen echt voor sessies naar bijvoorbeeld een huisje in Frankrijk gaan zitten, of Vlieland, of weet ik veel. Ligt jou dat of doe je het toch liever lekker thuis? Ik heb dat nog nooit geprobeerd. Dus nee, maar die mensen vinden het dan geïsoleerd, lekker, je wordt niet afgeleid. Nee, ik denk dat het heel goed kan werken. Ja, ik denk dat je moet echt gaan schrijven dan. Dus ik ben heel snel afgeleid door, gaat je telefoon weer of iets. De prikkels. De prikkels, dat helpt nooit. Dus ik denk dat als je echt in een huisje zit en je moet schrijven, je hebt geen bereik misschien, dus dan ga je lekker schrijven, ja. Single uit nu? Deze single is uit, ja, nu volgens mij een weekje of 2 en ja, overal te luisteren. Dus dat, ja. Begin van nog meer singles of een album? Absoluut, ja, in ieder geval nog een paar singles en dan twijfel ik nog of ik het ga bundelen aan het eind van het jaar. Dus dat moeten we nog even afwachten, maar in ieder geval een hoop nieuwe liedjes. Ja. In ieder geval ga je door met de Remedy Tour, heb je net part 1 afgesloten. Ja, deel 2 eigenlijk een logisch vervolg. Had je gelijk zoiets van, ik moet hiermee doorgaan? Ja, ik sowieso. Spelen is fantastisch en ja, ik wil zoveel mogelijk de hort op. Ook omdat je hem part 2 noemt. Ja. Je gaat een beetje in dezelfde stijl dan door? Ja, klopt. Ja, met dezelfde formatie en waarschijnlijk ongeveer dezelfde liedjes. En ik had gehoopt om wat meer liedjes uitgebracht te hebben voor de afgelopen tour. Dus vandaar dat ik denk, nou, dan is Remedy ook echt uit. En dan is een beetje... Hij is succesvol verlopen, hè, part 1? Ja, absoluut. Ja, dat is bijna uitverkocht de tour. Dus ik ben heel blij. Vandaar ook part 2, ja. Survivor dus, want je hebt geweldige succes. Je gaat nummer 1 in Nederland. Je wint dan The Voice en dat soort dingen. Dat is prachtig, zijn allemaal hoogtepunten. Maar daarna moet je toch iets van een bestendige carrière proberen op te bouwen. Ja, ik ben nog steeds zoekende. Dus dat blijft hoor. Ja. Ben ik nog steeds, maar dat gaat niet over. Maar wel lekker dat die carrière door is gegaan. Ja, zeker. Ja, ik ben blij dat ik merk dat het net iets makkelijker gaat als je echt achter je eigen muziek en achter je eigen keuze staat. En er komt soms heel veel op je af. En dan heb je het gevoel dat je een beetje de controle kwijt bent. Tenminste, zo is het bij mij gegaan. En
ik ben heel blij dat we het zo weer hebben kunnen oppakken met nieuwe muziek en een prachtige nieuwe band. En ik ben blij, ja. Praten straks verder. Welke ga je nu doen? Nou, in het verlengde van de Remedy Tour doe ik dan Remedy. Live in Noorderwind, Julia, Sarah. I know if you go, I won't scream or start a fight. I'm not a heavyweight, I'm light. And hear me, they won't go easy on me, babe. I am the one to push around. Just take me down. They can shoot an arrow in my back, twist my arm or go ahead and break my neck. Maybe I'll be hurt from head to toe, but they won't break me. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be my remedy. For how long can I still hold on when they keep tearing me apart? I keep on dancing in the dark. They can shoot an arrow in my back, twist my arm or go ahead and break my neck. Maybe I'll be hurt forevermore, but they won't break me. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be. I see myself, I'm breaking down. You're the one that gets me up when I can't. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be my remedy. Oh, you will always be my remedy. Dankjewel. En dat doe je nou eens door aan nog noemen. Ja, dan kom ik weer natuurlijk eerst in een vervelend praatje, want zo werkt het toch gewoon. Mooi. Even naar je stem. Je hebt zo'n mooi breekbare stem. Hoe hou je die in vorm? Doe je daar iets voor of juist niet? Ja, wel iets, maar niet genoeg, denk ik. Nee, Ben je een beetje kou of zo? Ben je dan panisch en sjalen? En, Nee, dat valt dus. Nee, ik heb wel een redelijk steady stem, als ik dat mag zeggen. Dus ik ben niet heel snel schor of zo. Maar als ik echt een keertje ziek ben, dan ben ik bang. En dan gaat het echt weg. Daar schrik je wel eens van. Dan denk je, komt hij nog wel terug? Maar... Ooit bang voor polypen geweest en dat soort ellende? Ja, ik ga gewoon maar niet naar de KNO-arts. En dan heb ik ze niet. Wat heb je les? Krijg je techniekles of heb je het jezelf helemaal aangeleerd? Ik heb les gehad en die oefeningen die doe ik nog vaak als ik een grote optreden heb of zo. Maar ja, dus niet vaak genoeg. Nee, ik zou het beter moeten onderhouden. Dat geef ik eerlijk toe. Zo gaan die dingen dan. Nieuwe single uit, Do You. Hoe gaat het? Er ontstaat een liedje en dan de studio in. Bemoei je je helemaal met zo'n productieproces? Of zeg je nou, ik doe mijn dingetje, ik zing het in. Je redt er maar mee?
Nee, ik vind het wel het leuk. Tenminste, ja, ik denk dat je er het meest blij van wordt als je er zelf bij bent. Want ja, dan worden er keuzes gemaakt die je misschien helemaal niet zo goed vindt. Ja, sommigen laten het juist gaan. Ja, sommigen wel, ja. Jij niet. Lekker eigenwijs. Nee, ik ben inmiddels met een nieuwe producer bezig. Maar ik ben voor Do You ben ik in Berlijn geweest om het op te nemen. En ja, het was heel erg leuk. Het is gewoon een nieuw hoofdstuk dat ik hier nu in Nederland blijf om het op te nemen. Maar daar was het ook heel te gek, ja. Hoe kom je tot zo'n keuze? Is er iemand die jou tipt of zeg je zelf? En ik heb al een lijstje van de studio en een meneer in Berlijn in dit geval die zegt, of een mevrouw, daar wil ik ze mee werken. Ja, zo kan het ook gaan. Bij mij is het iets meer een soort linkje geweest tussen mijn manager, die kende de producer in Berlijn. En die zei, nou, misschien klikt dat wel tussen jullie. Dus toen was die linker, ja. Je komt naar Leeuwarden toe, 30 november zag ik. Dat klopt, ja. Duurt nog even. Het duurt nog even, maar dat maakt het niet minder waar. Met de hele band en dan wordt het Remedy Tournee Part 2. Precies, ja, precies dat. En ja, in de Neushoorn. Ik ben er nog nooit geweest. Ik geloof jullie. Dat is een mooi zaal. Ja, nou, te gek. We hebben net weer wat subsidie gekregen, dus je krijgt ook nog betaald. Dus dat hebben we voor je geregeld. Hè? Goed, hè? Dat scheelt, ja. Welk nummer ga je nu doen? Ik doe er nog eentje van mijn laatste EP. Die heet Something New. De studio is helemaal van haar. Giulia Sara. Have you decided about us? Have you decided if it's gonna be enough? You took my heart without a warning. You took me by the hand and taught me about love. And now I'm ready for something new. And something new sounds better with you. Try to believe that you feel the same. I feel my heart beat only by hearing your name. I think I know where I'm going. I think I know where my heart belongs. The world feels like it is slowing down. Except for us, except for right here, right now. Got me confused about how I feel. I get so lost in what I dream and what is real. Just for the sake of what you know, I'll keep your hand in mine and I don't wanna let go. 'Cause I am ready for something new. And something new sounds better with you. Try to believe that you feel the same. I feel my heart beat only by hearing your name. I think I know where I'm going. I think I know where my heart belongs. The world feels like it is slowing down. Except for us, except for right here, right now. And I've got nothing else to do, babe, than to fall deeper in love. I know there's no need to hurry, 'cause I know I've got you right here, right now. You're right here, right now. I know where I'm going. I think I know where my heart belongs. The world feels like it is slowing down. Except for us, except for right here, right now. You're right here, right now. Dankjewel. Giulia Sara, 20 november, 13 hier. Zes ik er nog wel even bij trouwens. Komt ze naar Ljouwta, Neushoorn. Dit is mij de hele band. Haar Remedy Tour Part 2. Yes. Klinkt lekker stoer. Ja, zoals jij het zegt zeker. Moet je het weekend nog spelen of ben je lekker vrij? Volgens mij zaterdag, maar ik zou even niet weten. Ah, daar heb je een manager voor. Ja, precies. Giulia, waar ben je? Nou ja, zoiets. Ja. Word ik boos opgebeld en dan ben ik er. Dat was mij waar genoeg. Dankjewel. Nou, dankjewel. Ja, jullie bedankt allemaal. Dames en heren. Giulia. Ja, dankjewel. Tot de volgende keer. Ik ga nog even naar de bar.
Mike, wat had je dan met haar een interview doen? Ja, allereerst even compliment hoor. Wat een gecontroleerde stem. Echt prachtig. Ja, echt fantastisch. Kippenvel. Ik heb vanavond lekker vrij. Ik zat te denken, eigenlijk moet ik gewoon een plaatje voor jou opzetten. Wijntje erbij. Heerlijk. Ja, zo is het weekend wel in. Ja, toch? Nee, we hebben inderdaad even op de pot zitten. As usual. Afleveringetje nummer 4 inmiddels, denk ik. En even een goed interview hadden. De vraag die mist is, maar die is ook recht gesteld. Dus inderdaad, is het autobiografisch? Nou ja, dus. En voor de rest inderdaad hebben we haar carrière even goed Trondheim op de pot. Doe nog een weekendplan. Nou ja, wat ik als het vast heel druk. Nou ja, even ik wil dus even weer wat met screwen. Hè? Dus ik ga morgen echt even een goed artikel screwen. En voor de rest, ja, lekker rustig gewoon. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. En op de pot mij komt wel op YouTube te staan en internet en dat soort dingen. YouTube.com/Noorderwind trouwens. Dus bij deze dit is het kanaal van dit programma. De camera leidt hier alweer. Die krijgt meestal mij van Regina. Mooi beeldscherm. Vast, ja. Ja, vast. Ga ik even mijn mic op pot zetten. Ja. Ja, maar... Gezellig. Nou, ja, dan mag wij net commerceren. Dus zij kist zelf alleen monteren. Wat meek je net? Ja, ik ben wel onder indruk. Vooral van Julia Lester. Ja, een mooie big bands, de koren, alles bij elkaar. Ik ben even jong met de big band. Maar de big band erachter even repetitie. Dus, wanneer was dat? 28 april, denk ik, op Snijdenmiddag. Dus daar ga ik wel zin in. Ja. Dat is wel weer een nieuwe uitdaging. Nog plan voor het weekend? Nou, dat weet ik net. Geef me dan wat leukste van. Ja, maar komt vanzelf dan wel. Het komt vanzelf. Ja, doe vast me een beetje. Dat doe ik meestal met mijn vraag. Dank u wel. We beginnen de beeldje na je weken. Publiceren we weer de vlog op youtube.com/Noorderwien. Of bij ons op Facebook of wat dan ook. We gaan nog een minuutje erin. Eindelijk eens een keer op tijd. Ja. Meestal maak ik me excuses om weer aan de collega. Nou, maar we de boel volpraten. Nee, ik wil even niet niks zeggen. Dames en heren, van mij 2 big bands. We hier een koor hier. Even mijn compliment voor bij de camerameester en vooral bij de audio jongens. Diepe buiging. Want ik ken wel al die meesten uitnodigen. Ja. Ik nodig ze maar uit. En zij maakt uitvieren. Zij is dat. Hey, en Regina, die wil wel graag bij het eerste koor. Wat wie het weer? Flower Power. Flower Power Koor. Dit weer Noorderwind live. Bedankt. Hoi!